Dank u wel. Ik had niet gedacht ooit voor mijzelf zoveel mensen bij elkaar te zien. Zoveel mensen zie je op college nooit. Ja, dat ligt niet aan de colleges, maar nou, dat ligt aan de studenten natuurlijk. Maar het is wel aardig. Elke keer als ik de rest van mijn leven langs die schouwburg fiets, dan zal ik denken, potverdrie. Wat ik me trouwens niet had gerealiseerd, en daar zult u nooit achter komen, hoe ongelooflijk eude en triest de artiestenafdeling is. Ja, ik prijs mijzelf gelukkig dat ik geen artiest ben. U zou dat kamertje waar ze dan de verf erop smeren, zal ik dan maar zeggen, ik zou daar geloof ik binnen 5 minuten suïcidale gedachten krijgen. Ik ben ook heel even in de artiestenfoyer geweest. Nou, ten eerste leek het net een kleuterdagverblijf. Dus ik ben maar weer vertrokken. Dus soms kun je ook blij zijn dat je geen artiest bent. Net als in Paradiso moet ik toch bekennen dat ik lichtelijk schuldgevoelens heb over de wijze waarop u hier naartoe gelokt bent. Want u denkt dat er een oudejaarsconferentie komt. En ja, dat is een beetje buiten mijn medeweten, hebben ze dat voor de lol zo aangekondigd. En u weet, dat is een unieke Nederlandse cultuurvorm. De oudejaarsconferentie. Tegenwoordig zijn er geloof ik ook tientallen verschillende oudejaarsconferences. En ik moet u eigenlijk bij voorbaat zeggen, dit wordt geen oudejaarsconferentie. Dus ik weet niet wat u zich ervan voor had gesteld. In principe wordt daarbij altijd ook een lied gezongen of meerdere liederen. Een enkele ongelukkige begeleidt zich daarbij zelf op de gitaar. Dat lijkt mij ook een reden om, als je al niet suïcidaal bent geworden in de artiestenruimte, om het dan alsnog te worden. Maar een beetje cabaretier, wat ik dus niet ben, heeft toch op zijn minst een pianist. U weet, die pianist speelt ook vaak in de show een belangrijke rol, doordat hij de onnozelaar moet spelen. En ook omdat hij steeds enorm hard moet lachen om die grappen die hij in het algemeen al 85 keer gehoord heeft. Dat is weer een ander voordeel van mij, dat ik zelf ook niet precies weet wat ik de rest van de avond ga zeggen. En dat niet uitgesloten moet worden geacht dat ik over 20 minuten zeg, tja, misschien moet ik maar in discussie met de zaal. Want ik ben de rest eigenlijk vergeten. Ja, soms hebben ze zelfs een combootje erbij. Hè, zo'n heel bandje, als het cabaretiers zijn die overal in het land volle zalen trekken. Dan kan er wel een combootje af met zo'n bas en zo. U kunt zich daar ook van alles bij voorstellen. Ik kan u garanderen dat achter dat gordijn een immense lege ruimte is. Waar Hamlet ongelukkig op en neer wandelt. En dat er dus geen combootje achter verscholen is. Ik doe ook niks motorisch of zo. Ik loop wel op en neer, maar dat ik op en neer loop heeft niks met mijn betoog te maken. Dat komt gewoon dat als ik op die kruk ga zitten, ik kan het wel even proberen, dan vallen mijn hersens vanzelf stil. Dat klopt. Klopt. U weet, Wim Kan had altijd van die papieren op de grond liggen waarop hij dan de verschillende wietsen had laten schrijven door zijn medewerkers. En u ziet, er zijn ook geen papieren met verschillende wietsen. Dus die zal ik ondertussen zelf moeten bedenken. En daarvoor zal ik natuurlijk enorm mijn best gaan doen. Ik was eigenlijk van plan om te beginnen met wat voor de westerse cultuur toch het meest solide fundament is, zeg maar. Het kernprobleem van de westerse beschaving, namelijk het voetbal. Maar ik zat nog heel even thuis, een beetje verzenuwd naar de televisie te kijken. Het 6 uur nieuws en ja, ik heb heel groot nieuws voor u, echt. Ik was geschokt, dat kan ik u rustig zeggen. Ik weet niet of u heeft gekeken en of het u ook is opgevallen. Maar daar verscheen Geert Wilders. Ja, mijn excuus is dat zijn naam reeds nu valt in dit programma. Ja, het zal misschien vaker gebeuren. Ik weet het niet precies, maar hij is iets eigenlijk. Hij is onvermijdelijk geworden, zoals kakkerlakken in een bakkerij eigenlijk.
Maar hij bevond zich, dames en heren, hij bevond zich in Limburg, waar hij bezig was met de screening van zijn kandidaten voor de Eerste Kamerverkiezingen, Provinciale Statenverkiezingen moet ik natuurlijk zeggen, in maart. U weet, gaat allemaal stemmen. U weet wat u niet moet stemmen. Dus maak er werk van. Het wonderlijke was dat er kwam een meneer in beeld die vertelde hoe succesvol de screening was, waarvan ik dacht, daar is ook al iets misgegaan bij de screening eigenlijk. Ja. Dat kan natuurlijk een vooroordeel mijnerzijds zijn. Maar vervolgens verscheen de grote leider zelf in die pas die hij tegenwoordig ingestudeerd heeft. Hè, want vroeger liep hij heel normaal, zoals ik loop, zou ik maar zeggen, zo. Hè. Maar nu loopt hij zo. Hè. Hij schrijft eigenlijk nu. Dat is als je met charisma gevuld wordt, dan ga je geleidelijk aan, ga je een hele andere motoriek vertonen eigenlijk. En ook omdat hij vrij lang is, heeft hij niet de Napoleon-motoriek, maar meer de, ja, god, ik kom er vanzelf op en u moet het niet serieus opvatten, de Abraham Lincoln-motoriek. Hoewel ik de enige Abraham Lincoln die ik ooit heb gezien was in Disneyland, dat is zo'n robot, heeft u dat wel eens gezien? Dat is uniek. Ik vind ook dat ook bij ons in Nederland zou dat ook ontwikkeld moeten worden. Dus dat er een pretpark is wat de Nederlandse geschiedenis representeert, waar elke 20 minuten Willem van Oranje doodgeschoten wordt. He, zou dat niet? Kijk, dat heeft toch iets opwindends, zou je zeggen. He, en wat kun je er nog meer van? Ja, ik kan er van alles bij voorstellen. Thorbecke die een redenvoering houdt in de Kamer. Van alles en nog wat. Prins Bernhard natuurlijk. He. Dat moet makkelijk te doen zijn met een robot. Nou ja, misschien komt hij straks nog aan bod, Prins Bernhard. Eigenlijk ook een figuur die je in geen enkele show met een enkele grap kunt missen. Ja, in die zin moet je het Oranjehuis dankbaar zijn dat ze in de loop der jaren een unieke reeks van Hans Worsten uit Duitsland hebben aangetrokken. Zodat ook de Nederlandse cabaretwereld een beetje kan blijven draaien. Hè? Ja, in die zin is Maxima een beetje teleurstellend eigenlijk. Dat lijkt mij een vrouw met gezond verstand. En dat hadden die lui uit Duitsland nou juist helemaal niet. Er komt nog een heel nieuw gezelschap binnenlopen. Ja, gaat u zitten. U heeft al enkele essentiële punten gemist. Misschien moet ik nog even overnieuw beginnen. Ja, wat zei Wilders, ik bedoel voordat ik hem uit het oog verlies, want u zult zien dat ik een zekere neiging tot afdwalen heb. En als het al te gek wordt, kunt u rustig roepen, niet zo afdwalen. Niet zo afdwalen! Ja, u moet het wel een beetje serieus houden natuurlijk, hè. U moet namelijk haarfijn aanvoelen waar het punt ligt dat het afdwalen echt afdwalen begint te worden. Dat het niet meer is het intelligent zoeken naar de bandbreedte van de mogelijkheden van de diverse opmerkingen. Maar dat je echt denkt, hij is totaal vergeten waar het over gaat. Dat. Vaak zeg ik dat ook en dan kunt u misschien, wie was dat die dat riep? Dan kunt u zeggen, wat? Dat was ik. Dat was u, ja, ik zie u nog steeds niet. Kunt u ook wat harder willen praten? Wat harder? Ja. Ah, dat ligt aan de geluid. Oh, u bent het. Ja. Oh, u heeft ook een shirt aangetrokken waar je u tegen zegt. Jee. Ja, dat moet de geluidstechnicus, die moet zorgen dat het harder staat. Zijn er andere mensen die het niet kunnen verstaan? U kunt het ook niet verstaan. Ja, dat had ik nog eens, ja. Dat is een van de allereerste keren dat ik een lezing ging houden. En dat was voor de Volksuniversiteit in Den Helder. Sowieso wel een combinatie waarvan je niet wist dat die mogelijk was. En waar speelde dit zich af? In een oude gymnastiekzaal. Ik heb toch al een enorme fobie voor gymnastiekzalen.
zo'n ruimte waar van die touwen hangen, weet u wel, en van die klimrekken en zo. En ik was denk ik 2 minuten op slag, de hele zaal was gevuld. Dit is qua leeftijd redelijk gespreid, maar de hele zaal was gevuld met 80-plussers. Misschien wel 85-plussers. En ik was flink op slag, na 2 minuten. En toen stond er een van die 80-plussers van de allereerste rij, die stond op. En die zei, wat zegt u? Ik heb mezelf 15 minuten in het zweet gewerkt en toen heb ik gezegd dat het afgelopen was. Ja, dus als u nog langer blijft zeuren, dan weet u wat er gaat gebeuren. Ja, wat zei Wilders? Nou, we zijn nog geen haar opgeschoten. Hè? Juist omdat u zei dat ik afgedwaald was, zijn we niet opgeschoten. Het is eigenlijk allemaal uw schuld. Hè? Ja, dat is de kunst van de politiek. Hè? Dat je een vrij grote groep geheel tegen de verhouding in ervan overtuigt dat iemand anders de schuld is van iets wat jij eigenlijk gedaan hebt. En dat is, hè? Wat dat betreft heeft u al 1 belangrijke les geleerd vanavond. Thuis, omdat ze dan thuis die vragen, ja, wat zei die al zo? En toen, nou, dan zegt u nou, les 1 was. En straks komen er nog allerlei andere lessen. Ja, wat zei Wilders? Hij zei, en ik zag het een beetje als een soort straf voor wat ik een paar dagen geleden had gezegd, wat ik nu weer ga zeggen, zo, ik bedoel, dat u niet denkt dat u iets gemist heeft of zo. Hij zei namelijk, niet de grachtengordel is het centrum van Nederland, maar Limburg. Ja, het is maar, dringt maar langzaam door. Welke ongekende onheilstijding dit is. Hè? Kerkraden neemt wraak. Hè? Wat kunnen we daaruit afleiden? Dat als de PVV de grootste partij wordt, dat we allemaal verplicht het kerkraadse accent moeten aanleren. Ik weet niet of u wel eens in Limburg bent geweest, maar er is een punt ergens halverwege Limburg waarop je ze niet meer kunt verstaan. U weet, vroeger had je het programma van gewest tot gewest. En eigenlijk was het zo dat alle gewesten, behalve Friesland en Limburg, hoefden niet ondertiteld te worden. In Friesland begreep je altijd in grote trekken wel wat ze bedoelden. Maar in Limburg, ja, was het vaak volkomen raadselachtig. En dan was het nuttig dat het ondertiteld werd. En daarom zei ik laatst, is het niet bijzonder eigenaardig dat die gastarbeiders allemaal, of die allochtonen allemaal in no time Nederlands moeten leren, terwijl we een hele provincie hebben waar ze helemaal geen Nederlands spreken. He? En zou dat niet, ja, ik moet zeggen dat er in Amsterdam stukken harder werd geklapt. Dus kennelijk, naarmate je dichter bij Limburg komt, wordt er minder hard geklapt. Of denkt u dat het Amsterdamse arrogantie is? He? Dat zei ik alleen Amsterdam als Nederland beschouwen en alles wat daarboven ligt. Nou ja, Volendam, dat is ook geen Nederland natuurlijk. He? Ik bedoel, dat is een concentratie halve garen zoals maar zeer, zeer weinig voorkomt. En dan in zo'n klein plaatsje. He? Zou het genetisch bepaald zijn of zo? Inbreeding heet dat. He? Ja. En het is niet dat ik dat vind, want in de krant werd iemand uit Monnikendam geïnterviewd. En die zei ook, ja, in Volendam, dat is 2 kilometer verder, zijn ze allemaal knettergek. En mij leek dat, u weet hoe het komt, hè? Volendam is een katholieke enclave in Noord-Nederland. Weet u hoe we aan die rare enclaves zijn gekomen? Zijn er meerdere, hè? Bent u wel eens bij Nooddorp, ter hoogte van Nooddorp, van de Grote Weg afgereden naar de dorpskern van Nooddorp? En dan zal u, moet haast, althans, als u naar links, u moet naar links blijven kijken. Hè, dus niet naar rechts kijken, dan mist u het. En dan ziet u een reusachtig Mariabeeld staan. Dat je denkt, hoe kan dat? Hè? Dat de beeldenstorm overleefd heeft. En zo heb je Rooms-Katholieke enclaves in Nederland. En dat komt omdat de pastoor, meneer pastoor, in de vroege 16e eeuw, ten tijde van de reformatie, katholiek bleef. Dan bleef vaak het hele dorp katholiek.
En daar waar de pastoor zei, ik ga veel liever legaal met mijn huishoudster naar bed, daar zijn ze protestant geworden. Ja. Nou, heeft u weer wat erbij geleerd. Hè? Echt uniek. Ja. Ja, kijk even hoe ver ik al op slag ben. Het bandje is er vandaag afgevallen. Ik was helemaal niet van plan om over deze onderwerpen te spreken. Dat begrijpt u zeker wel. Als die meneer in dat rode shirt niet bij in de reden was gevallen, dan was ik nu al flink op slag geweest met mijn centrale boodschap. En daar keer ik nu ook maar even naar terug. Maar het idee dat Limburg dus eigenlijk het warm kloppende hart van Nederland is, nee, dat wil er bij mij niet in. En ik zet mijn campagne voort, want daar heb ik een begin mee gemaakt, om Limburg aan België cadeau te doen. Kijk, hè? U begint nu eigenlijk pas langzaam de portée van deze opmerkingen te begrijpen. De Belgen zouden het waarschijnlijk niet merken, want we moeten daar wel haast mee maken. U weet, België heeft geen regering. Dus ze merken nergens iets van. Hè? Ik weet niet of u dat heeft gezien met al die immigranten die zich nu in België verzamelen. Gigantisch grote groepen immigranten, omdat kennelijk overal in de wereld is doorgedrongen. België heeft geen regering. En naar alle waarschijnlijkheid zal België nooit meer een regering krijgen. Ja, ze kunnen het niet eens worden. Dus ja. Ik moet ook zeggen dat de tijd dat wij geen regering hadden, of althans een soort demissionair kabinetje, dat ik dat een enorme, heerlijke, rustige tijd vond. Ik weet niet of het u is opgevallen. In die maanden dat omdat Balkenende zich rustig wilde houden, en die andere prutsers waren nog aan dat afschuwelijke regeerakkoord bezig. En dat was een dolle tijd eigenlijk. Je denkt, kan dat niet voortgezet worden? Huh? Nou, kennelijk vindt u dat niet zo'n interessante suggestie. Ja. Ik zag Rutte weer zitten bij het gesprek met de minister-president en ik vond vroeger wel een aardige jongen. Maar hij staat me nu al tegen. En dat komt eigenlijk doordat hij steeds vrolijk is. Hè? Naar mijn idee mag je aan de Nederlandse minister-president de eis stellen, als je een klote kabinet hebt, kijk er dan ook een beetje lullig bij. Hè? Niets is erger dan mensen die tot hun knieën in het water van de kelder staan omdat de wasautomaat defect geraakt is en die dat dan leuk vinden. Hè? Dat vind ik echt weerzinwekkend. En ook dat gedoe met die duim zo omhoog. Hè? Ik vind dat onmiddellijk verboden moet worden. En nu ik het daar toch over heb, heb ik nog een andere kleinigheid voordat ik met dat voetballen doorga. En dat is u vast wel opgevallen bij die kabinetsformatie, dat Maxime en Mark, ik noem ze maar even bij de voornaam, ik geloof dat ze dat onder elkaar ook doen, althans ik hoop het gezien wat nu gaat komen, is dat ze voortdurend aan elkaar zaten. Is u dat opgevallen? Dat voortdurende elkaar aanraken en met de armen om elkaar heen, dat je denkt, jongens, wat is dit nou? He? Kunt u zich voorstellen dat Drees en Romme, hè? Dat die in die popi-jopi-stijl over dat binnenhof zouden hebben gelopen. Nee, daar kunt u zich niets bij voorstellen. Niets. Sterker nog, kunt u zich voorstellen dat Wim Kok en Bolkestein samen zo gearmd en dan zo ook zo. En dat voortdurende gelach tegen elkaar. En zouden ze binnenskamers al zouden ze al aan tongzoenen toe zijn? Of wat denkt u? He? Het zou mij niet verbazen, hoor. Het zou mij helemaal niet verbazen. Ja, bij katholieken weet je nooit van welke kant ze zijn. Die zijn in alle opzichten amorf, als het ware. Rutte, nou ja, bij Rutte wisten we het al helemaal niet. Hè? Dus ja, ik vond het weerzinwekkend. En toen bij de algemene beschouwingen, dat was eigenlijk het absolute dieptepunt. Toen zult u hebben gezien dat de minister-president Geert Wilders omarmde. He, Wilders kwam zo omhoog en, nou ja, je denkt nu gaat het gebeuren.
Ik zou dat verminderd kunnen worden? Überhaupt is dit iets wat niet alleen bij deze twee heren voorkomt, maar het is iets wat als een schimmel over onze samenleving woekert. Dat gepluk aan elkaar. Hè, dat huggen. Hè, dat is het huggen. Maar dat komt uit Amerika. Hè? Dat komt uit al die afschuwelijke sitcoms. Hè? I love you, dad. I love you too, son. Hè, dat alleen al heeft u ooit... Hè? Heeft zij uw vader wel eens tegen u... Ik hou van je, jochie. Hè? En dat jij dan zei van... Ik ben ook gek op jou, pa. Hè? Ik bedoel, dan bel je toch meteen het RIAG. Afschuwelijk werk. Dat is een... Nou ja, denk aan Bill Clinton. Hè? Denk, die ook altijd aan het huggen was. En die toen ook eigenlijk Arafat en Rabin ook tot huggen heeft gedwongen. Hè? Maar daar zag je al dat die wouden niet. Hè? Die hadden iets... Rabin was geen hugger. Hè? Ja, ik moet u zeggen, ik hoop niet dat dat doorzet... en dat dat een onderdeel van onze cultuur wordt... is dat je voortdurend aan mensen moet komen. Want ik moet u zeggen... En dan zal ik erover ophouden. Ik ben opgegroeid in een wereld waar je maar twee groepen van personen kuste. Namelijk je ouders. En bij je vader hield dat op als je ongeveer 11, 12 was. Je moeder ging ietsje langer door, maar moest ook niet al te gek worden. En dan had je je grootouders, daar was in grote trekken ongeveer hetzelfde patroon voor. Dat je die ook, en dan nou ja, na je 14e kuste je niet meer... Die mensen waarmee je geen speciale bedoelingen had, zal ik maar even zeggen. Hè? En u weet op een goed moment, ik weet niet precies meer wanneer het begonnen is, moest je ook je vrouwelijke kennissen eenmaal op de wang kussen. Nou ja, ik heb mijn hele tijd verzet en dan hoorde je via via, heeft hij soms de pest aan mij? Meestal wel, maar... Nee. Ik heb mijn verzet moeten staken. Hè? Want wij werden een paar jaar in onze kennissenkring. Daar kwam gewoon niemand meer. Ze wouden per se gekust worden. Dat is tot daar aan toe. Toen moest het ineens twee keer. Hè? Ook erg. En nu is het tegenwoordig drie keer zoals u weet. Hè? Wie doet daar niet aan mee? Ja, u ziet er ook bejaard uit. Ik probeer het ook tot elke prijs te vermijden. Ja, bij ons is het thuis zo gestructureerd dat als ik de keuken inloop, zie ik het bezoek wel, maar zijn ze niet in staat om mij te kussen. Dat is een enorme handige strategie, is dat. Hè? Want dan later, dan na een kwartier kun je niet meer zeggen, hè? Of dan kunnen ze niet meer gaan kussen. Dat zou abnormaal zijn, ben ik geneigd om te denken. Maar zou je daar nou tegen kunnen, wie is ervoor dat we dat afschaffen, dat kussen? Nou, kom op. Wie is een warm voorstander van deze volkomen nutteloze, inhoudsloze... Jongen, zeg. Zoals de verwording van onze cultuur om zich heen grijpt. Dat is wel erg. Ja, ik dan toch nog maar even dat voetbal. Want eigenlijk was ik van plan om met u een vrij serieus thema te bespreken... Namelijk, hoe zijn we aan zo'n idiote regeringscoalitie gekomen? Punt 1. En punt 2, waar liggen de wortels van die zaak? En punt 3, wat is de rol van de media in de moderne politiek? Dat waren eigenlijk allemaal zaken die ik in een onderlinge samenhang van subtiele structuur met u wilde doornemen. Maar ik moet u zeggen dat de tijd hier een stuk sneller verloopt dan elders. Ja, waarvan je ook nooit weet hoe het komt. Dus nu eerst even toch, want dit was ook weer aangekondigd dat ik zou gaan mopperen en zo. Ja, onzinnig idee natuurlijk. Dus ik wou eigenlijk beginnen met een heel positief bericht. En ik ben ervan overtuigd dat voor de meeste van u geldt dat als een positief bericht. Het grote nieuws in feite van de vorige week. Het grote nieuws van de vorige week. U zult zo zien dat het voor bejaarden nog veel groter en belangrijker en positiever nieuws is dan voor jonge mensen. Dat zal ik u uitleggen. Was dat wij niet het wereldkampioenschap voetbal krijgen in 2018. Ja.
Nog groter nieuws volgde reeds enkele minuten nadat de ene mafioso het wereldkampioenschap aan de andere mafioso had gegund. Want tot mijn onuitsprekelijke vreugde werd medegedeeld dat het wereldkampioenschap van 2022, dat zal worden toebedeeld aan Qatar. Ja, dat is een vrij nieuwe natie, maar met een hele leuke voetbaltraditie. Daar wordt een hele ruime competitie gespeeld, met leuke ploegen. Het is echt heel begrijpelijk dat Qatar dat heeft gekregen. Daar zeg je echt van, ja, dat is van die Blatter, hè, dat is een heel verstandig besluit geweest. Ik heb me laten vertellen dat ze er zelfs nog nooit een voetbal hadden gezien in Qatar. Maar ze gaan groene stadions bouwen. Heeft u dat ook gelezen of niet? Ze gaan groene stadions bouwen. En die worden dan na de hand weer afgebroken en naar andere landen geëxporteerd. Er werd ons ook weer wijsgemaakt, dames en heren, dat als wij het zouden gaan organiseren, dat je er enorm veel voordeel van zou hebben. He? Ik ben geen econoom, maar er stond in de New York Times een fantastisch goed, hecht doortimmerd stukje, waarin uit werd gelegd wat een laaie lichterij dat zogenaamde voordeel van zo'n sportevenement is. Het kost je scheppen met geld en dan heb je allerlei stadions die nog 20 jaar leeg staan. He? Wie gingen er een nieuw stadion bouwen? Feyenoord. Ik zou zeggen, ze kunnen beter het bestaande stadion afbreken. Dat lijkt me heel wat beter voor de toekomst. He? En wel dat, ja, als ik even egoïstisch mag uitpakken. Het laatste wat we in Utrecht nodig hebben is dat dat klote stadion bij mij om de hoek nog groter wordt dan het al is. He? Ze hebben het namelijk wel veel groter gemaakt, maar geen parkeerruimte gecreëerd. Wist u dat? He, zodat onze buurt elke 14 dagen wordt afgesloten. Ja, voor het voetballen. He. Het voetballen gaat boven alles. Ik zei u al, het absolute fundament van de joods-christelijke humanistische beschaving, dat is het voetbal. Dat is het voetbal. Dat is zo'n wezenlijk onderdeel van onze identiteit. He, wij kunnen niet zonder het voetbal. He. Het hele idee dat de buitenspelval zou verdwijnen uit de wereldgeschiedenis. Ik bedoel, dat is zoiets diep deprimerends. Hè? Wat zouden we trouwens met 80% van de zendtijd moeten doen als we geen voetbal meer hadden? Hè? Hè? Want u weet, het is 90 minuten speeltijd, maar dat is 180 minuten voorbeschouwing en 180 minuten nabeschouwing. Hè? Die speeltijd, dat is trouwens, hè, zoals u weet, 90 minuten. Daarvan wordt nooit meer, wist u dat, nooit meer dan 60 minuten wordt er daadwerkelijk gevoetbald. Dus de echte voetbaltijd is 60 minuten. Het andere half uur wordt gebruikt om andere spelers, de spelers van de andere ploeg, naar het leven te staan. Vaak met succes. Vaak met succes. Ik weet niet of u dat wist, maar in het amateurvoetbal, daar worden dat aantal gebroken benen, armen, enkels, dat kost miljarden per jaar, wist u dat? U heeft geen idee. Wat een simpele maatregel als het volledig verbieden van het voetbalspel, wat dat zou opleveren in Nederland. Kijk, dat er geen anti-voetbalpartij is, dat is onbegrijpelijk. Onbegrijpelijk. Ik ben bereid gratis een dergelijke beweging te leiden. En gezien het totale onbenul van de Nederlandse kiezer zou ik waarschijnlijk zonder al te grote problemen met 7 zetels in de Tweede Kamer komen. Zou mij niet verbazen, moet ik u zeggen. Ik heb ook altijd gedacht als Holleder in Vught vrijkomt en hij richt een partij op, criminelen vooruit, dan krijgt hij ook 15 kamerzetels. Hè? We hebben nu al een partij die waarin, las ik in de krant hoor, dat waarin het percentage criminelen even groot is als onder de Marokkaanse jeugd. Namelijk 25% van de PVV-fractie is crimineel. He? U kent, er wordt ook steeds gezegd, ja, dat ligt aan de screeningsprocedures. Alsof het een soort incidenten zijn, alsof het een soort foutjes zijn die erin geslopen zijn. Nee, die beweging trekt vanwege haar programma en ideeën een heel specifiek soort van man aan. U kent allemaal dat soort van mannen wel. He, in het café, in grote bek, altijd te hard rijden op de grote weg.
Ach, een vraagbriefje vervalsen, kom op, dat die regels zijn er niet voor ons gemaakt. Vrije jongens, kortom, hè? Dat zijn het. Die trekken ze aan. Dus ik ben heel benieuwd hoeveel criminelen ze voor de provinciale statenverkiezingen zullen weten te vinden. Hè? De vraag is of er voldoende criminelen zijn in Nederland. Om dat helemaal vol te krijgen. Ja, dat wat betreft het voetbal. Laten we nu even kijken naar die andere zaken die ik enigszins in het licht wilde stellen. En dat doe ik eigenlijk vanuit het perspectief van een ander goed nieuwsbericht, ook van vorige week. U moet weten dat ik al een jaar beweer, eigenlijk sinds die eerste economie in elkaar gelazerd is, beweer ik, en ik denk met goed recht, dat Nederland het één na hoogste inkomen per hoofd heeft van de hele EU. U weet wie het hoogste inkomen per hoofd heeft van de hele EU. Wie zijn dat? Kijk. Het lijkt wel of u geoefend heeft van tevoren. He? Hebben ze het u verteld of zo dat ik dat ging vragen? He? Want geleidelijk aan voer ik het aantal vragen op. En wie de meeste vragen goed heeft, krijgt dan... U mag hier op het toneel komen straks en u krijgt een pepermuntje. Ja. Luxemburg, ja. U weet hoe Luxemburg aan het geld komt. Dat is natuurlijk gewoon een crimineel staatje in feite. Ik ben wat los met het woord crimineel, maar ik denk dat in dit verband... Dat is niet overdreven dat ik dat zo stel. Misschien moet ik daar tussen haakjes bij zeggen. Ik ben eigenlijk een groot voorstander van een Europees leger... Ja, we moeten toch allerlei dingen samen doen, ook op de lange termijn. En een van de redenen om een Europees leger te stichten... is dat we langs die weg een einde kunnen maken aan al die belastingparadijzen... al die criminele roofstaatjes die her en der door Europa verspreid liggen. Dus we maken dat leger en dan beginnen we met Andorra. Ik denk dat dat moet militair gesproken een operatie zijn... Je hebt gas gegeven in je panzerauto en dan ben je er al doorheen. Dus dat moet vrij vlot kunnen verlopen. He? Nou, dan weet u wat er vervolgens aan de beurt is. Dat is dat andere belastingparadijs waar al die tennissers en die autoracers wonen. Monaco. He? Bovendien zijn we dan meteen van die stom vervelende koninklijke familie daar af. He? Die suffe prinsesjes. He? Die steeds met hun bodyguard trouwen. Dat vind ik zo'n zwakte bot. He? Dan kun je echt beter celibatair blijven als je dat je met je bodyguard trouwt of met je trainer. Je hebt ook mannen en vrouwen die met hun kapper trouwen. Dat is wel het laatste. Ik geloof dat ik het nog liever tot op mijn reet zou laten gooien dan met mijn kapper te trouwen. Wat een afschuwelijk idee. Wat een armoede moet dat zijn. Hè? Dat je niemand anders kunt vinden dan je kapper. Kijk, dat misschien later dat je met iemand trouwt die dan je kapper wordt. Dat is wat anders natuurlijk. Hè? Je hebt vrouwen die enorm handig zijn met de schaar. Maar, dus dan kunnen we die twee prinsesjes en die broer, dat is ook helemaal niks. Hè, die nu daar op de troon zit, dat is wel zo'n ongelofelijke sufkop. Hè, dat hij zelfs al moeite heeft om Monaco te besturen. Hè? Denk ik. Ik heb geen idee, want ik volg het niet nauwkeurig, maar toch. Ja. En als dat dan gebeurd is, dames en heren, als we die twee... Dat moet militair tot een succes kunnen leiden, zelfs met een krijgsmacht die door hele flink is ingekrompen. We kunnen dan natuurlijk ook eindelijk die 85 JSF-toestellen serieus inzetten. Hè? Ja, die moeten toch, als ze Andorra kunnen vinden natuurlijk, en als ze... Het zijn zulke snelle toestellen dat ze misschien al honderden kilometers verderop zijn... voordat Hille door de radio roept, Andorra. Ik vond Hille ook, want u weet dat hè, de populisten... die willen onze politiek ingrijpend vernieuwen... en onder die kaastolpen is allemaal corruptie en zakkenvullers... En toen dacht ik bij mezelf, als je nou iemand had moeten zoeken met een lantaarntje, niet waar die de vlees geworden, onbenul cynisme en corruptie is van de Haagse politiek, wie had je dan gevonden? Hans Hille.
Heel goed. Dan had je Hans Hiller gevonden, ja. He? Dat begrijp ik dan niet. Zoals ik die hele... Nou ja. Goed, Hans, ja, het is niet anders. Nou is Defensie, zoals u weet, altijd een beetje een verloren postje. He? Ze hebben economie nu opgedoekt. Ministerie van Economische Zaken. Daar werd al de grootste kneus. Ging naar Economische Zaken. Daarom zat Maria van der Hoeven daar. Ja. Eigenlijk het enige die dat sinds ze over de evolutieleer gerapporteerd heeft, hadden ze zelfs in Den Haag geen vertrouwen meer in haar. En ze wou nog niet terug naar Limburg, maar ze dat nog even afwachten. Want dat was ik even vergeten te zeggen. Als wij Limburg bij nacht en ontij cadeau doen aan België, heeft u dan wel de repercussies daarvan doordacht? Niet alleen zijn we af van Maria van der Hoeven. He? Die meneer geeft het signaal dat het ook een hoop geld kost, Limburg. Ook een hele goede reden om het tot een zelfstandig republiekje te maken. Oh nee, aan België cadeau te doen. Maar u bent ook af van Camille Eurlings. En ook als Camille zich voortplant, bent u af van alle jongere Camieltjes. Stel je voor dat het er 8 worden. He? Dan ben je toch blij dat je... Stel voor dat ze alle 8 over 25 jaar zo... Maxime, ik sta naast je. Hè? En nu ik toch die naam toevalligerwijs genoemd heb... Die zouden we ook kwijt zijn. Maxime Verhagen. Hè? Ja, daar zullen de Belgen blij mee zijn. En ja, dan komt natuurlijk de klap op de vuurpijl. Geert Wilders wordt een Belg. En ik heb altijd gevonden dat hij iets Belgisch heeft. Ik weet niet waarom dat in zit, maar ik zou het ook niet nader kunnen definiëren. Maar met de Nederlandse identiteit, nee, het is geen... Hè? Sowieso mensen die hun haar verven, ja, ik wil niemand er hier kwetsen. Hè? Maar dat vind ik ook een achterlijke gewoonte, als ik even dat mag zeggen. Ja, dat moet u gewoon niet doen, hè? En dan zie je, ja, je hebt allerlei mensen van mijn generatie die hebben geraniumrood haar. Hè? Stel u voor dat ik er net op was gekomen en ik had deze kleur haar gehad. Hoe had u dat gevonden? Ja, had het wel leuk gevonden zeker. Hè? Ik niet. Hè? Is dat niet vreemd dat je dat doet? Het is mijn voorkomen. Er schijnen zelfs mannen te zijn die hun haar verven. Hè? Dat vind ik, ja... Ik wil ook daar weer niet discrimineren, maar... Zou Rutte zijn haar verven? Of Maxime? Ja, wat nog veel erger is eigenlijk... is dat... Ik weet niet of u zich dat gerealiseerd heeft... maar dat en Mark Rutte en Maxime Verhagen... niet waar de hoofdtimmeraars van dat lullige regeerakkoordje... waar we nu mee zitten... Hè, wat aan elkaar hangt van prutspolitiek en rancunebeleid... Ik vat het heel kort samen, maar... U kunt eventueel altijd later nog een nadere verklaring van mij daarvoor krijgen. Ik kan het u vrij goed uitleggen, eerlijk gezegd. Wist u dat beide heren in Leiden contemporaine geschiedenis hebben gestudeerd? Wie wist dat? Oh, dat valt me toch mee. Wat zouden ze daar in Leiden voor programma hebben gedraaid? Hè? Zouden ze daar wel de kernpunten van de geschiedenis van de vorige eeuw hebben doorgenomen? Of zouden ze gewoon zo'n beetje voor Thorbecke gestopt zijn? He? Ik weet het niet. Maar ik was wel blij dat ze in Leiden hadden gestudeerd... waardoor ik mij niet mede verantwoordelijk hoefde te voelen. He? Je zult ze toch in de opleiding hebben gehad. He? Ik heb nog wel eens gedacht, zal ik collega Bankers bellen van... zeg, wat hebben jullie daar en wat hebben jullie aangericht? He? Jullie hadden met een minimale inspanning de twee heren kunnen laten zakken en Zitten we met die twee koekenbakkers. Hè? Waren nog zeventjes klanten ook, begreep ik. Dat is altijd het gevaarlijkste soort eigenlijk. Ja, ik dwaal enorm af. Kijk, en nu ik u dus nodig heb... hè, laat u niks van u horen. Daar heb je wat aan, zeg. Hè? Dat is een padvinder die meteen de leiding geeft met het kompas in de hand. En dan tegen de tijd dat het gaat misten, blijkt hij zijn kompas verloren te hebben.
Ja, want ik was bezig met het goede nieuws, weet u nog wel. Hè? En met die veroveringstocht van het Europese leger. En we waren pas bij Monaco. Want wat is het volgende station? Liechtenstein. Liechtenstein. Daar zit ook dat het wordt door volstrekt corrupt tuig geregeerd uit dat Vaduz. Hè? De naam alleen al is voldoende om te weten hoe het daartoe gaat, Vaduz. Hè? Wist u dat alle telefoonmaatschappijen, alle Duitse en Oostenrijkse telefoonmaatschappijen zijn in Liechtenstein gevestigd? Komt dat omdat ze dol zijn op Vaduz? Nee, dat komt dan hoeven zij zich niet te houden aan de Europese regelgeving. Daarom is dat. Waarom staan wij dat toe? Waarom laten wij zo'n raar eilandje niet waar van corrupte kleine oplichters, hè? Protofascisten en kleine criminelen, waarom laten we dat bestaan? Hè? Als dat ons zo'n enorme schade berokkent, want dat betekent dat je met die mobiele telefoons waar je sowieso al mee opgelicht wordt, nog veel erger opgelicht wordt dan toch al gebeurt. He, want u weet, daar hebben ze de hele tariefstructuur zo ondoorzichtig gemaakt, dat pas na jarenlange studie begrijp je hoe het zit en dan is het te laat om te reclameren dat je 5 keer te veel betaald hebt. He, daar wordt goud geld aan verdiend. Dus Liechtenstein. En dan, als we Liechtenstein succesvol hebben voltooid, de verovering, he, ja, we nemen natuurlijk geen Amerikaanse troepen, het blijft een Europees leger, de NATO moet er niks van doen hebben, dan komt Luxemburg. Dan komt Luxemburg. En omdat de bevolking daar eigenlijk grotendeels comateus is, als gevolg van overdreven alcoholgebruik, want dat wist u niet, wist u dat de Luxemburgers de zwaarste drinkers van Europa zijn? Wist u dat de modale Luxemburger per jaar 18 liter pure alcohol naar binnen werkt? Als u er even vanuit gaat dat ook Luxemburgers voor hun 12e niet echt zwaar drinken. Hè? En dat ze waarschijnlijk ook in het verpleeghuis ook niet meer drinken. Kunt u zich voorstellen wat de modale Luxemburger naar binnen werkt. Hè, dus onze troepen, hè, die zijn in no time, zijn die in de hoofdplaats en dan is het gepiept. En dan, dat heeft u zich nog niet gerealiseerd, komt natuurlijk de grootste en de gevaarlijkste klus. Dat is Zwitserland. Dan moet Zwitserland veroverd worden. En u weet, die Zwitsers hebben een echt leger en die mogen hun geweer mee naar huis nemen. En die hebben daarmee geoefend op hun familieleden. Dus ja. Daar lacht u om, merkwaardigerwijze. Maar wist u dat in de 2 landen van deze wereld waar de soldaten hun vuurwapen mee naar huis mogen nemen, een opmerkelijk hoge statistische hoeveelheid van vuurwapendoden zijn. Wat is het andere land, zie u, het wordt steeds meer een invuloefening, wat is naast Zwitserland het andere land waar mensen hun vuurwapen mee naar huis mogen nemen? Israël, heel goed, ja. Zijn echte deskundigen in de zaal. He? Ja, ik moet nu even denken, ik kan het niet helpen. Dit is niet afdwalen, het is maar heel klein, ik ben heel klein. Ik wijs u eigenlijk op een beetje een afwijkend stoeptegeltje. Maar vroeger had je een kazerne aan de Prins Hendriklaan. En daar stonden altijd 2 soldaten op wacht. Altijd, 24 uur per dag. En die hadden allebei een Uzi in de hand die ze zo voor zich uithielden. Maar op de loop van de Uzi hadden ze een klein rood dopje zitten. Ja, dat gaf aan dat je er niet mee schieten kon. Misschien eens het dopje eraf halen en zo. En ja, toen op een goede dag reed daar midden in de nacht een auto voor met Utrechtse criminelen. En die hebben die Uzi's ingenomen en meegenomen. Dat leek mij zo karakteristiek voor het Nederlandse leger. He? Ja, het is misschien iets dat we zo ook van die ESF-toestellen kunnen afkomen. He? Doen we een grote rode dop ervoor in. En dan worden ze misschien wel meegenomen door deze vergeving. Wie zal het zeggen? Ja, we hebben dus, want daar ging het allemaal om, een inkomen per hoofd wat het 1 na hoogste van Europa is. Traditioneel was Ierland nummer 2, of traditioneel de afgelopen 20 jaar. En wij nummer 3, wij zijn nummer 3 geworden zo ruim 10 jaar geleden. En nu zijn wij nummer 2 geworden. En ik
wat ik u al zei, ik zei dat regelmatig bij allerlei spreekbeurten, dat het zo was. Je zag de mensen ook betrekkelijk ongelovig kijken. Maar nu stond het, dat was het goede nieuws dan, nu stond het vorige week daadwerkelijk in de kwaliteitskrant dat het zo was. Een stukje van Maarten Schinkel. U weet wat de kwaliteitskrant, je hebt in Nederland meerdere kranten. Aan de meeste kranten heb je helemaal niets als het gaat om de nieuwsvoorziening. Neem de Telegraaf bijvoorbeeld, kan het niet laten. Ja, ik weet niet wie leest het. Nou, laat ik dat maar niet vragen. Ja, dat is vaak zo deprimerend, daar wil je niks van weten. Maar de Telegraaf is, excelleert in zulke berichten als reiger valt groep nonnen aan 9 doden. He? Of ik... Ik meen dat een ander bericht luidde van... boos stekelbaarsje attaqueert zwemmer. Zwemmer zwaar gewond in ziekenhuis opgenomen. He? Het gaat vooral om het levensgevaarlijke karakter van de dierenwereld. Ik weet niet of u wel eens kijkt naar National Geographic... Of naar die andere halve zolenzender Discovery Net. Wist u trouwens dat toen die twee kwamen, dat het hele leuke, interessante zenders waren? Toen bleek, uit bekende kijkersonderzoek, dat het heel goed bekeken werd, Discovery en National Geographic. Met als gevolg, u weet wat het verschrikkelijke effect is van dingen die heel goed worden bekeken. He? Ja. Dat ze meteen nog beter bekeken willen worden. En nu doet, althans als ik naar Discovery kijk, gaat het altijd over motorfietsen. Hè? Waarbij een soort randebielen met enorme snorren aan motorfietsen staan te lassen. Ik begrijp helemaal niet wat dat met Discovery te maken heeft. Totaal niet. Dus ja, je kijkt er een minuutje naar met verbazing. Dat je denkt, nou zo'n motorfiets, dat lijkt me... Een motorfiets is sowieso al natuurlijk een beleefde vraag aan onze lieve heer om je spoedig tot zich te nemen. En National Geographic heeft nu, dat is dan zogenaamd een zender die ook over de natuur gaat, allemaal van die heigere programma's als van aanstaande zaterdag om 9:30 de gevaarlijkste zoogdieren ter wereld. Hè? Dat is allemaal van beesten met enorme tanden die heel van dichtbij gefilmd zijn. Of het is alligator worstelen. Hè? Ook zoiets. Eigenlijk verzinnen ze... Het is zo'n zender eigenlijk waarbij zogenaamde dierenliefhebbers voortdurend bezig zijn om dieren te kwellen. Hè? Dat is het eigenlijk. Dus je kunt er niet meer naar kijken. En als u dit... Ik heb nou geen tijd om al die zenders nou langs te lopen, maar... In feite is er nauwelijks een zender waar een normale, intelligente en volwassen persoon langer dan 20 minuten naar kan kijken. Hè? Het is allemaal verworden tot een soort infantiel. Had u ooit gedacht, hè? Dit is dan gericht tot de ouderen onder u, de jongeren weten vaak niet beter. Had u ooit gedacht dat je een zeer succesvol, veel bekeken programma kon maken door de zoon van Jeroen Krabbé te laten behangen bij een verder volkomen onbekende familie? Hè? Of wat dacht u dat ze mekaars tuintje gaan herinrichten? Wat is daar aan te zien? Wat is daar de charme van? Ik zwijg nog van die kookprogramma's. Hè? Waar ze Wie gaat er nou kijken naar iemand die een eitje bakt? Hè? Ja, ik kom wel eens beneden. Ik wil er niet verder veel aandacht aan besteden. En dan zat toch een deel van mijn familie te kijken naar iemand die een eitje bakte. Hè? Ja. En dan zei ik, wat is daar nou aan? Ja, dan zei ik, als ik een eitje bak, hè? Ja. Nou ja, u lacht erom, maar bekende Nederlander bakt eitje. Waarom zou je daar niet naar moeten kijken? Hè? Zulke idioten. Het is een fantastisch medium. Ik heb het einde van de Koude Oorlog op de televisie gezien en ik ben er nog dankbaar voor dat ik dat gezien heb. Het is alsof je in het diepste geheim videobanden van de Franse Revolutie vindt. Zoiets dergelijks. Maar 80% van de tijd van de televisie wordt dus gevuld met, ik zei het al, voetbal. Of de zoon van Jeroen Krabbé die gaat behangen bij andere mensen. Ik moet u zeggen, ik weet niet hoe het met u is. Ik heb al 30 jaar helemaal geen behang meer. Hè?
Ik vind het zo ouderwets dat je wel eens geneigd bent om te roepen van doe dat nou niet. Hè? Want u weet hoe het met behang is. Moet je elke 3 jaar opnieuw behangen. Hè? Dat is een rampzalige zaak als u nog behang heeft. Nou ja, ik zou zeggen, bel Jeroen Krabbé en vraag naar zijn zoon en misschien komen ze het eraf trekken. Hè? Dan kunt u zeggen, als het programma dan halverwege is, de oude behang is eraf, zeg je donder maar op. Hè? Ik hoef geen nieuw behang. Hè? Ja, dit is allemaal eigenlijk inleiding op het feit dat ik buiten de kwaliteitskrant en een column, want het was een column van Maarten Schinkel, bovendien in het financiële gedeelte van de krant, nergens heb gehoord dat wij nu nummer 2 in Europa zijn als het gaat om bruto binnenlands product. Wat toch een prestatie van formaat is. En de interessante vraag eigenlijk, inleiding op mijn hoofdthema is... Ja, ik denk alsmaar dat ik hier ook om 8:30 ben begonnen, maar dat schijnt niet zo te zijn. Waarom horen we daar niks over? Waarom zijn we in Nederland in de afgelopen 10 jaar in een heel merkwaardig soort van publiek debat verwikkeld geraakt, wat eigenlijk alleen maar verontwaardigd is, boos is, kritisch is, waarin Nederland niets goed doet? Terwijl als u de moeite zou nemen om eens te kijken hoe Nederland er daadwerkelijk voor staat, en mijn suggestie van het 1 na grootste bruto binnenlands product is nog maar het begin, dan zou u in feite er al snel achter komen dat Nederland er werkelijk fenomenaal goed voor staat. Maar het wonderlijke is dat in ons publieke debat bestaat dat niet. Bestaat dat hele idee, dat bestaat niet. Alles in Nederland is verkeerd, alles is in het 100 gelopen. De elite heeft er een onbeschrijfelijke puinhoop van gemaakt. Wat las ik laatst ook alweer? Ja, sorry dat ik weer zijn naam moet noemen. Geert Wilders meent dat wij al tientallen jaren zijn afgegleden. Oh ja? Wat zouden wij geweest zijn als we niet waren afgegleden? Zouden we nog rijker zijn geweest dan die Luxemburgers? En allemaal aan de drank zijn geraakt. Hè? In die zin is dat misschien ook geen nuttige ontwikkeling. En in dit verband moet ik toch ook weer even onze nieuwe, altijd zo vrolijk en opgewekte minister-president ter sprake brengen. Want toen hij het werd, Mark Rutte, toen zei hij, ja, hij had drie zaken, daar ging hij echt iets aan doen. Want, zei hij, ik ga Nederland uit de crisis trekken. Oh ja, ik ga Nederland uit de crisis trekken. Nederland is al uit de crisis getrokken, voor zover dat althans mogelijk is. En als iemand Nederland uit de crisis heeft getrokken, dan is het niet, het spijt mij, Mark Rutte, maar Angela Merkel. Of liever gezegd, al die onbeschrijfelijk ijverige Duitsers die dat gedaan hebben. Want wij zijn, klinkt het wat teleurstellend, wij zijn natuurlijk de hulp Sinterklaas van de Duitsers. Hè? Ja, samen met de Oostenrijkers en de Finnen en nog zo wat landen die de boel op orde hebben. En van al die landen die de boel op orde hebben, zijn wij, althans na de Luxemburgers, maar dat is geen land, zijn wij, ja, zo kun je dat toch wel stellen. Hè? Het is eigenlijk een ziek stadstaatje. Wij zijn degene in Europa die de zaken het best op orde hebben. Daarom is het zo raar dat we al 10 jaar lang in deze wonderlijke, in dat wonderlijke boze spasme voort existeren. Met alle propaganda-issues van die rechtse kritische partijen. Dat is het wonderlijke van de zaak. Want daarvoor moet ik dan toch even een eindje terug in de geschiedenis. Ja, dat is natuurlijk voor Maxime en Mark is dat al, die hebben dat nooit gehad. Ja, weten ze veel. Ik heb geen idee wat ze daar hebben gedaan, maar waarschijnlijk alleen Leidens ontzet is behandeld. Ja, wat zei Mark? Hij ging ons dus uit de crisis trekken. Dat was 1 ding. En ja, dat zei hij ook nog. Hij ging orde op zaken stellen in Nederland. Zo? Is dat nodig? Is dat werkelijk nodig? Ja, er zijn al een aantal dingen in Nederland niet geweldig goed in orde. Maar dan moet u maar eens comparatief kijken. Dan zult u zien dat vergelijkende wijze allerlei dingen elders nog veel slechter in orde zijn dan bij ons. Ik bedoel, voor...
Ik geef u een gratis tip om een gelukkige Nederlander en tevreden Nederlander te worden. U rijdt via het Antwerpse havengebied naar Zeeuws-Vlaanderen. U koerst door het Antwerpse havengebied met de auto. En u probeert geen lekke banden te krijgen, niet tegen verborgen paaltjes aan te rijden. U moet zich vooral niet aan de borden houden, want dan komt u gegarandeerd ergens achter Poznan uit. Ja, België. Wist u, nee, daar ben ik van overtuigd dat u het niet wist, dat de Belgen per afgelegde kilometer 2 maal zoveel doden in het verkeer hebben als wij in Nederland. 2 maal zoveel. En als u door dat havengebied bent gereden, weet u ook waarom dat zo is. Namelijk een sterk verwaarloosde infrastructuur. U kunt zeggen, wij hebben dat er weinig aan gedaan, maar bij ons is het een wereldwonder vergeleken met België. En dat geldt eigenlijk voor de meeste problemen die we hebben. Die zijn relatief, zijn dat helemaal niet zo verschrikkelijke belangrijke problemen. Maar dat zou je... Ik kom aan al die dingen waar u zit nu te denken al van... Ja, maar hoe zit het dan met die allochtonen? En hoe zit het met de massale immigratie van kansarmen? Nou ja, zo kunnen we nog wel... Dat ga ik u allemaal uitleggen. Daar zit het helemaal niet mee. Dat is namelijk helemaal niet waar. Dat wordt ons wijsgemaakt, dames en heren, dat waar is. En u bent een intelligent publiek. Ja, dat schijn je te moeten zeggen. Maar de meeste Nederlanders weten van niks. Is Europa een bedreiging voor Nederland? Is er een superstaat in Brussel? Dat zou ik u zo ook aan. Was er maar een superstaat in Brussel, dan hadden we dat gedonder met die euro nu niet. Maar omdat er geen superstaat is... Ja, wordt onze identiteit bedreigd door de allochtonen, door Brussel, door de Amerikanisering, door de, nou wat kun je nog meer, de Scandinavisering las ik laatst, nu dat zo'n staatssecretaris met een dubbel paspoort is. Daar moet ik ook heel kort even op ingaan, de kwestie van de dubbele paspoort. Ik weet niet, wie heeft hier een dubbel paspoort? Het is altijd een relatief kleine groep. Ik ben bezig met de aanvraag van een tweede paspoort. Omdat ik het zie als een signaal van distinctie. Ik zal u eens iets heel raars vertellen. Een paar weken geleden stond er plotseling in de krant... Nederlander wint Nobelprijs. Ik denk, potverdrie. Gezien de onderfinanciering van het onderwijs... is dat een knap staaltje dat we er weer één in de wacht hebben gesleept. Tot ik het artikel las, want het bleek helemaal geen Nederlander te zijn. Het bleek een Rus te zijn. Een meneer Garn, die een aantal jaar geleden uit Rusland is gekomen. En die is een tijdje in Nijmegen blijven plakken. Ja, in eerste instantie denk je, dat is toch, hoe slaag je erin om in Nijmegen te blijven plakken? Maar het blijkt dat ze daar een heel interessant laboratorium hebben. En na enige tijd is hij doorgereisd naar Engeland. Want daar had hij betere onderzoeksvoorwaarden. Daar waren ze minder zeikerig, daar kwam het in grote trekken eigenlijk op neer. En bovendien, wat stond er in dat artikel? Hij had nog steeds zijn Russische paspoort. Dus het was, volgens de PVV, een landverrader. Ja, daar moet je cool over zijn. Alle mensen met dubbele paspoorten zijn niet alleen landverraders, zijn dubbele landverraders. Want ze verraden hun oorspronkelijke land en ze verraden ons eigen ongelooflijk gastvrije, sympathieke, democratische, heerlijke, sociaal verantwoordelijke vaderland. Dat is... Het is ronduit schandelijk. Schandelijk. Maar wat mij opviel, was als die meneer Garm in Nijmegen een kantoortje van de loterij had overvallen, zou er hebben gestaan, gevaarlijke Russische crimineel overvalt kantoortje. Ja, ik verzin iets crimineels in Nijmegen. Ik weet niet of ze daar überhaupt crimineel zijn. Maar nu had hij de Nobelprijs gewonnen. En nu was het Nederlander wint Nobelprijs. Je voelt al aan als die Marokkanen in Nederland Nobelprijzen gaan winnen. Het valt me ook altijd op bij voetballers. Zodra ze in het eerste van Ajax spelen, dan zijn we helemaal vergeten dat ze 2 paspoorten hebben. Tenminste, als ze dan in het Nederlands elftal willen spelen. Gelukkig dat we een koloniale geschiedenis hebben. Gelukkig dat we allochtonen hebben. Want als we het met de Nederlandse voetballers zouden moeten doen...
dan konden we het wel helemaal vergeten. En dan zouden we nooit iets winnen. Nu ook niet, maar dan zou het nog erger zijn. En wat zei Mark Rutte nog meer? Ja, zei hij. Ja, dus ik herhaal het nog even voor de zekerheid. Orde op zaken stellen. Waarom orde op zaken? In een land waar vrijwel alles in orde is, ging hij orde op zaken stellen. Ik zou zeggen, Mark, als je de zaak min of meer in dezelfde orde weet af te leveren over 4 jaar, dan mogen we dol en dol blij zijn. Hè? En toen kwam de klap op de vuurpijl. Ja, zei hij, hij ging Nederland van de rem afhalen. Ik weet niet of u het gemerkt heeft de afgelopen kwart eeuw. We hebben al die tijd op de rem gereden. Ik had ook een tante, die had een Ford Anglia, die reed altijd op de rem. Ze had geen idee dat dat ding een handrem had. En nou ja, u weet, als je maar lang genoeg op de handrem rijdt, dan doet hij het niet meer. En dan kun je hem gewoon op de handrem blijven houden, als het ware. Misschien dat dat bij ons het geval is geweest, hè? Dat we eigenlijk door onze eigen dynamiek door de handrem heen zijn gereden. En dat Mark Rutte de eerste is die zich realiseert dat we al die tijd op de rem hebben gereden. Hè? Dus eigenlijk binnen een half uur debiteerde hij 3 evidente totale leugens. Echt, ja, treurig toch? En ik riep wel tegen de televisie, hou je stomme kop en zo. Hè, maar ja, wie van u praat tegen de televisie? Ah, ja. Dat is wel een diep bevredigend gevoel, hè? Ja. Dat je dan stomme eikel en zo. En dat je dan boven die klats, hè? Boink. Hè? Ja, wat je bij je familie en kennissenkring kun je niet zo toink, hè? Heeft u dat ook wel eens, dat je bezoek hebt en dat je dan... Nou ja, de eerste 2 uur vindt het wel gezellig. En dan begin je heel merkwaardig, maar ergens iets in je binnenste begint te knarsen. En dan denk je, als ze nou eens weggingen. Ja. Maar dat kun je niet maken. Ja. Dat kun je niet zeggen. Hè? Al ben ik vroeger wel eens bij mensen op bezoek geweest. Waarbij zij dan op een gegeven moment geruisloos opstond. En dan even later weer terugkwam en zei van... Henk, ik heb hem op de nachtstand gezet. Dus dat kan ik u als tip eventueel geven. Dat u dat thermostaatje dan even een tikje geeft. Ja. Ik moet met u terug, dat kondigt u al aan. Het wordt nu echt serieus. Wordt echt serieus. Potverdrie. We gaan even terug naar 1982. Het is 28 jaar geleden natuurlijk. Omstreeks dezelfde tijd, het najaar. In 82, dames en heren, was Nederland er echt slecht aan toe. Nu beweren allerlei rechtse groeperingen dat we er slecht aan toe zijn... vanwege, zoals u weet, de linkse kerk. Hè, dat het allemaal mis is gegaan in Nederland is het gevolg van de linkse kerk. Waarom hebben wij in Nederland een omvangrijke groep van immigranten? Dat komt omdat de linkse partijen hun kiezers begonnen te verliezen. En toen hebben ze vergaderd en toen zeiden ze, waar halen we nieuwe kiezers vandaan? En dan hebben ze een gouden idee gehad. Marokko en Turkije. He? En daar komen ze nu vandaan. Als ze binnenkomen moeten ze ook in het geheim een document tekenen. Dat ze de eerste kwart eeuw op linkse partijen zullen stemmen. Ja, ik vertel het u maar. U moet dat niet verder vertellen natuurlijk. Maar dat is de hoofdoorzaak eigenlijk. Ja, hoe het komt dat ook in alle andere Europese landen zich een omvangrijke immigratie heeft voorgedaan... Daar weet ik niet of dat ook aan de Nederland... Waarschijnlijk is de linkse kerk in Nederland in feite een wereldwijd opererende organisatie. Dat zou mij een soort van Opus Dei, maar dan onder leiding van Melkert. Hè? En dat is natuurlijk levensgevaarlijk. Levensgevaarlijk is dat. Ja. Dat is ook zo raar dat steeds de suggestie wordt gewekt... He, dat de rechtse partijen niets te maken hebben met datgene wat in Nederland tussen 1945 en nu tot stand is gebracht. He, want ja, dat is volgens de rechtse propaganda een grote puinzooi. Dat moet ingrijpend hervormd worden.
Maar als u natuurlijk iets van geschiedenis weet, dus dat is anders dan Maxime en Mark. Als u iets van geschiedenis weet, dan weet u dat het moderne Nederland een co-productie is van onze drie grote regeringspartijen. Het CDA, de PvdA en de VVD. En soms deze zo en dan soms een al iets andere coalitie, maar dat was in grote trekken. Soms met wat groene franje en soms wat met rode franje, maar dat was in grote trekken de Nederlandse regeringscoalitie. Was er in Nederland een linkse kerk, die had u even naar de... Ja, ik denk wel eens, zal ik het allemaal samenvatten op een A4'tje en dan aan Maxime en Mark toesturen. Hè? Beste Mark, beste Maxime, ik weet niet precies wat jullie in Leiden hebben gedaan, maar je hebt de essentiële jaar geheimzinnigerwijze gemist. Ja, in minder dan de helft van alle Nederlandse naoorlogse kabinetten is de Partij van de Arbeid vertegenwoordigd geweest. Of ze dan in het geniep via die macht hebben uitgeoefend, dat kan ik, durf ik u niet te zeggen. Maar als Nederland namelijk een chaos is, gaat u eens na wanneer de VVD al zo in de regering heeft gezeten in de afgelopen 15 jaar. Ja, inderdaad. Krak, krak, krak. Je hoort die hersens hun moeite doen. Dat is een van de grote problemen, dames en heren, van de Nederlandse politiek, dat... Dat geldt natuurlijk niet voor u, maar de modale kiezer heeft het geheugen van een garnaal. Ja, hij is dus in het algemeen volkomen vergeten deze week wat er vorige week gebeurd is. Ook je wordt wel eens gebeld door tv-organisaties die je dan een commentaar vragen. Dan zeg ik, ja, in een onbewaakt moment zeg ik dan, wist je dat dat 4 of 5 jaar geleden ook gebeurd is? En dan... Je hoort hoe de redacteur aan de andere kant van lijn zijn adem inhoudt van... Oh, echt waar? Echt waar? He? Dat is heel karakteristiek. De media vinden eigenlijk elke dag de wereld opnieuw uit. He? Dat hebben ze op de school voor de journalistiek hebben ze dat geleerd. He? Dus ze worden wakker 's ochtends. Ze kijken op hun BlackBerry of wat voor moderne toestellen ze ook mogen hebben... Of ze kijken even naar teletext en zeggen, hoe is het gods mogelijk? Hoe is het mogelijk? De Wikileaks, dat is een nieuw tijdperk. Er is een nieuw tijdperk begonnen. Het tijdperk van de Wikileaks. Het tijdperk van cyberwar. Daar moet je ook maar eens op letten dat de media hebben, elke week begint er een nieuw tijdperk. En ze willen eigenlijk langzaam naar een situatie toe... waarbij 2 keer per dag een nieuw tijdperk begint. Een totaal nieuw tijdperk. Waarin alles anders wordt. Ingrijpend anders. Want wat is er nou uit die Wikileaks gekomen? Ja, dat Maxime Hillary zat op te vrijen met iets wat helemaal niet waar was. Nou ja, verbaast u dat? Voor geen meter. Wat leren we uit de leaks... Dat de Amerikanen van mening waren dat Berlusconi een incompetente, ijdele halve garen was. Wie dacht van, dat is toch niet waar? Dat is toch niet waar? Ik dacht altijd dat het een neef van Ab Klink was. Ja. Ja, maar vrijwel alles wat er uit de Wikileaks komt, dat had u zelf in binnen 3 minuten gesteld dat u over de betrokken kwestie zou hebben nagedacht, had u dat zelf ook kunnen verzinnen. Wat zei ze over Angela Merkel, dat ze de moeder van de porseleinkast was? Nou, dat was mijn indruk eigenlijk ook al. Ja, dat het een vrouw is die weinig voelt voor grote risico's. Kijk naar de broekpakken die ze aan heeft, dan weet je wat je te wachten staat. Dat heeft ook voordelen. Ik ben nog opgegroeid met het oude Vrij Nederland. U weet, ze hebben geloof ik een prijs gewonnen. Ik ben opgegroeid met het oude Vrij Nederland. En in de jaren 60, niet waar, stond er elke week in Vrij Nederland een artikel over het wederoplevend fascisme in Duitsland. En dat als we niet enorm op onze tellen pasten... Dat je dan aan de oostgrens bij nacht en ontij het gerammel van de pansers hoorde die bij Winterswijk de grens overschreed. Waarbij je dan nog als randstedeling denkt, nou ja, Winterswijk. Allee, hè? En ik moet u zeggen...
Bij Helmoet Schmid, nou ja. Bij Kool nog weer minder. Maar toen ik Angela Merkel zag, toen dacht ik... het is definitief afgelopen met het Duitse gevaar. He? Bij Angela Merkel kun je niet voorstellen dat ze met zo'n monocle in het oog... He? Zou zeggen, jawohl, sir. Want Duitsers spreken altijd... Die spreken gewoon Engels in de film. En af en toe doen ze dan zo'n Duits woordje ertussendoor. Om een beetje in de sfeer te blijven eigenlijk. He? Ja, jawohl, sir. En ze zet de panzers weer in beweging. Interessante vraag voor historici natuurlijk. Zouden de Duitsers nog steeds zo goed kunnen vechten als ze toen konden? Ja, want dat zijn even de drama's van de vorige eeuw, dat die Duitsers steeds zo retend goed konden vechten. He, stel voor dat die Italianen. Ja, helemaal afgezien van Berlusconi. He. Maar dat is het sympathieke van de Italianen, dat ze totaal niet konden vechten. He. Ze hadden wel van die dingen met van die zwarte veren en zo, dat je denkt, potverdrie. Dat is, ja... Dat is zo'n beetje Hans Hille in een JSF-toestel. Maar kijkt u het maar na in de Tweede Wereldoorlog. Het Italiaanse leger valt met reusachtige overmacht de Engelsen aan in Noordoost-Afrika. Valt andere troepen aan in Noord-Afrika. Valt de Grieken aan, hè? Ja, ik dwaal af natuurlijk en ik mis u wel enorm steeds. Hoe had u gedacht dat ik het vandaag zou hebben over Griekenland, dat Italië de Griekenland had aangevallen? Ze hebben toen met moeite hebben ze het Albanese leger geklopt. Dat was er eigenlijk niet, maar het kostte toch nog moeite. En toen hebben ze Griekenland aangevallen en is de aanval binnen enkele dagen doodgelopen. Terwijl die Grieken... Ja, u heeft toch natuurlijk die film gezien met die 500 man daar bij Thermopylae. Wie heeft dat gezien, die idiote fascistoïde film? Oh. Ja, dat is al een hele kleine groep. Gaat er nog wel eens iemand naar de bioscoop eigenlijk? He? Toch niet voor een Nederlandse film? Oké. We waren in 82, weet u nog wel? Ik ga u even bij de les houden. We gaan het even in sneltreintempo, gaan we dat er even opzetten. Kijk kordaat in de lens. Zo. Dat ze een beetje een punt kunnen zetten bij de montage. In 82 waren wij er beroerd aan toe. De Nederlandse economie, die kromp al, die was 3 jaar achtereen, had die krimp vertoond. Ik zal u wat kerncijfers geven. Op dat moment was de arbeidsparticipatie in Nederland, arbeidsparticipatie is het aantal mensen tussen de 15 en de 65 wat daadwerkelijk werkt, dat lag in Nederland op 52%. Dat was het laagste van de toenmalige EU. Wij bungelden wat betreft bruto binnenlands product per hoofd helemaal onderaan de lijst van de toen 15 leden van de EU. Nou, niet helemaal onderaan, we waren ook nummer 14. We deden het gewoon retende slecht. Slechts de helft van het arbeidspotentieel werd daadwerkelijk gebruikt. Er was geen ander land waar dat zo laag was als in Nederland. Er deed zich ook een soort deindustrialisatieproces voor. Dat is die hele crisisfase tussen de late jaren 70 en de vroege jaren 80. Toen begon Ruud Lubbers te regeren. Najaar 82, weet u nog wel, akkoord van Wassenaar. En ik weet het, u denkt het... Lubbers heeft tegenwoordig een dubieuze reputatie door een heel klein karakterdefect. Waar we het nou niet over gaan hebben, want wat ik er zo van gehoord heb, viel het ontzettend mee. Het was nou dat hij toevalligerwijze in Amerika zijn hand op het achterwerk van een jonge vrouw legde. Trouwens, zo jong was ze ook niet meer. Dus wat dat betreft begrijp je al helemaal de dringende noodzaak daar niet van. Maar goed, in Nederland zou er niks gebeurd zijn. Hè? En in Italië hadden ze gejuicht en bloemen gegooid. Maar goed, 3 kabinetten Lubbers hebben we gehad. Toen was er al iets grondig mis met de Nederlandse kiezers. Want na 3 kabinetten Lubbers, ondertussen ging het ons aanzienlijk beter dan in 82...
is het CDA meedogenloos afgestraft door de Nederlandse kiezers op grond van een nogal suggestieve mededeling van het journaal. Ik treed niet in details, want de tijd schrijft voort. Het CDA verloor 20 zetels bij de verkiezing van 94. Zijn wij allemaal vergeten dat die volatiliteit van de Nederlandse kiezers, die is al veel ouder dan alleen maar 2002 en de jaren daarna. Weet u nog wie er in 94 in de Kamer kwamen met twee fracties? Bent u helemaal vergeten? De ouderenpartijen, waarvan er één werd geleid door een begaafde Alzheimer-patiënt. Dat bent u ook vergeten waarschijnlijk. Dat was een unieke figuur die steeds tegen zijn eigen motie stemde. Ja. Ja. En als hij er dan achter kwam, na een half uurtje, dan ging hij aan de Kamervoorzitter vragen of de stemming overgedaan kon worden. Nou weet ik niet of u iets weet van vergaderreglementen, maar dat is nou iets wat bijvoorbeeld niet kan in een vergadering. En zeker niet in die van de Staten-Generaal, van de Tweede Kamer van de Staten-Generaal. Ja, die partijen zijn, allebei die oudere partijen zijn bij de cyclus 4 jaar later uit het parlement verdwenen, zoals u weet. En na 3 kabinetten Lubbers hebben 2 kabinetten Kok gehad. Die, als u zegt, Lubbers 1, 2, 3 en Kok was eigenlijk Lubbers 4 en 5, dan mag u dat van mij wel zeggen. Sterker nog, ik vind, en misschien moet ik dat ook op mijn A4'tje voor onze Mark en Maxime opnemen, ik vind Ruud Lubbers een belangrijkere minister-president dan Willem Drees. Terwijl bijna iedereen hier denkt dat Willem Drees onze belangrijkste minister-president na de oorlog was. Was hij dat ook? Prima minister-president, een uitstekende voorzitter van het kabinet, een man met een immense dossierkennis, maar u weet, als er iemand een nog veel grotere dossierkennis had, was het Ruud Lubbers. Die altijd tegen zijn ministers zei, en daar waren ze doodsbenauwd voor, zal ik even met je meedenken. Zal ik even meedenken. En dan verzon hij in 3 minuten meer oplossingen dan de bewindspersoon in de 3 jaar daarvoor had verzonnen. Niet al onze bewindspersonen zijn ook echte hoogvliegertjes natuurlijk. Daar zitten allerlei politieke beloningen natuurlijk onvermijdelijkerwijs in. Zeker als we op de staatssecretariaten letten natuurlijk. Dat is een, als u goed uw best doet en u blijft langdurig zichtbaar, wordt u vanzelf staatssecretaris. Als u dat worden wilt tenminste, dat weet ik natuurlijk helemaal niet. Dus... Wat is het verschil tussen Drees en Lubbers? Waardoor ik tot deze conclusie ben gekomen. Dat is dat het veel moeilijker is om als minister-president, in feite onder penibele omstandigheden, daarvan was sprake, een ingrijpende koers wende tot stand te brengen. Dat is wat Lubbers tenslotte gedaan heeft. Natuurlijk met wederwerking van anderen, maar toch. Dan wat Drees heeft gedaan. Drees werd in 48 minister-president. Hij is het gebleven tot 58. En in al die jaren is de Nederlandse economie krachtig gegroeid. De Nederlandse economie is tussen 46 en 75 voortdurend krachtig. Er is wel een kort terugvalletje, een kort conjuncturele pauze geweest. Maar in feite, dat zijn de zogenaamde gouden jaren. Ik kan u verzekeren, als ik minister-president was geworden in 1948, ik was toen 5. Ja, lach er maar om, maar ik was een enorm voorlijk ventje. Dan was het in Nederland niet slechter gegaan, ook niet beter dan nu. Er is namelijk niks zo makkelijk als regeren wanneer in feite de groei steeds iets hoger uitvalt dan wat je begrotingstechnisch hebt gedacht dat het zou worden. Want dan hou je, het was hetzelfde als in de jaren van Wim Kok. De economie groeide zo sterk dat je steeds aan het eind van het begrotingsjaar heb je geld over. Ik bedoel, de gebraden duiven vliegen je in de mond, als het ware. Want, dames en heren, in die 20 jaar, tijdens die 5 kabinetten, 3 keer Lubbers, 2 keer Kok, is Nederland van een achterblijver, van een traag klunsje, van een kneusje, is Nederland in feite een van de succesvolste economieën van Europa geworden. Arbeidsparticipatie is opgelopen in die 20 jaar, van 52% naar 74%. Nooit in de geschiedenis van de OECD heeft een land in een zo korte tijd een zo enorme sprong voorwaarts gemaakt als het gaat om arbeidsparticipatie.
Waar lag dat aan? En dat heeft ook een enorme bijdrage geleverd aan de frappante groei in die 20 jaren. Want zelfs als we rekening houden met de krimp van de vroege jaren 80, dames en heren, is de groei over die 20 jaar gemiddeld 3% per jaar geweest. En waar lag dat aan? Onder andere aan het feit dat de Nederlandse vrouw van achter haar afwasstijltje de arbeidsmarkt heeft betreden. En daarmee hadden we dus in feite een enorme hoogopgeleide arbeidsreserve, waarvan we al die jaren geen gebruik hadden gemaakt, omdat dat volgens het CDA niet mag van onze lieve heer. Ja, sommigen van u weten dat beter dan ik, maar het is niet de bedoeling dat vrouwen de arbeidsmarkt betreden. Evenmin dat je vers brood eet op zondag en nou ja, al die andere dingen die in de Bijbel duidelijk verboden zijn. Hè? Niet internet op zondag. Ja. En dat is doorbroken. Nu is het zo dat het aantal werkende vrouwen in Nederland percentagegewijs gelijk loopt met andere West-Europese landen. Maar dat is een enorme bijdrage heeft dat geleverd aan onze groei in deze jaren. We hebben het dus fenomenaal goed gedaan. En bovendien hebben we onze verzorgingsstaat gesaneerd zonder hem ernstig te beschadigen. Je hoopt dat dat ook zo blijft natuurlijk. We zullen zien hoe Mark Rutte dat er vanaf gaat brengen. In feite, want de rechtse hobby's zijn heel wat duurder dan de linkse hobby's, kan ik u tussen neus en lippen verzekeren. Ja, het poldermodel. Weet u het nog? Weet u dat Wim Kok, ondanks zijn chagrijnige hoofd, voortdurend door Tony Blair en Bill Clinton werd uitgenodigd om uit te leggen hoe fantastisch wij het gedaan hadden? Ik zou u, als ik er tijd voor had en als ik het had meegenomen, dat heb ik niet gedaan, u moet me maar geloven, op mijn mooie blauwe ogen, had ik u eindeloze citaten uit de New York Times en de Times en Le Monde kunnen geven hoe fantastisch goed het ons ging. En mocht u mij toch niet geloven, dan kunt u uit onverdachte bron, namelijk het rechtse Engelse tijdschrift The Economist, moet u straks even op het internet opzoeken, The Economist, een Economist nummer van mei 2002. Daar staat namelijk een groot survey in over Nederland. Je gelooft je ogen niet, het paradijs op aarde. He? Net hetzelfde wat het nu nog steeds is. Iedereen realiseert zich dat, behalve wij Nederlanders. He? Want wij zijn geïnspireerd, geraakt door, en nu komt het, dames en heren, nu komt het springende punt, terwijl de ganse wereld, niet waar, buiten adem van bewondering was voor wat Nederland in 20 jaar tot stand had gebracht, verscheen er op het Nederlandse politieke toneel een kale relnicht. Een mislukte marxistische socioloog uit Groningen. U weet het nog wel, neem ik aan. U herinnert zich onze Pim nog wel. Ja, en die zei, dat was allemaal helemaal niet waar. Dat was allemaal kletspraat. Het ging helemaal niet goed met Nederland. Het was nog nooit zo droevig en slecht gegaan met Nederland. Wat zei hij ook alweer? De droevige, sompige delta van de linkse kerk. Daar had hij het over. Dat was precies hetzelfde moment dat de Economist Intelligence Unit schreef dat voor investeren Nederland verreweg het aantrekkelijkste land in West-Europa was. Ik bedoel, hè? En nog gekker, want nu komt het echte springende punt. Het zou natuurlijk zo geweest kunnen zijn dat de Nederlanders zijn, maar ja, hè, zo'n kale relnicht, ik bedoel, hij heeft tv-talent, maar daarmee houdt het dan toch ook wel zo'n beetje op. Hè? Het is een prettige theaterpersoonlijkheid. Ja, dat had je ook beter kunnen blijven doen. Hè? Ja, je hebt mensen die hebben daar talent voor. Ja, vlot van de tongriem gesneden. Beetje ironisch. Kunnen een beetje jennen. Hè? Moet je allemaal kunnen. Tip-top geschikt voor de televisie. We komen zo over die televisie te spreken. Ja, nu komt het. Wie geloofden wij Nederlanders? Wie geloofden wij? Wie geloofden met name de boodschap van de kale relnicht? De media. Wij geloofden Pim Fortuyn. Wij waren er vast van overtuigd dat we inderdaad in een rampspoedige, zompige delta van de linkse kerk leefden. En dat de zaken ingrijpend gesaneerd zouden moeten worden. Als we hier ooit nog weer, hè, we stonden in feite tot onze heupen in het kelderwater. Daar kwam het in grote trek op neer. Hij heeft er een boek over geschreven. Nou, een boek,
een losse collectie, stilistisch niet al te sterke stukjes. Maar goed, toch. De puinhopen van Paars. Hoe was het ook alweer? Een meedogenloze analyse van wat er mis was in Nederland. He? Is dat niet interessant, dames en heren? En nog steeds leven wij in de lange slagschaduw van de kale verlosser. Nog steeds. Ja, zo noemde Theo van Gogh hem altijd. Die was een groot bewonderaar. Theo was een schat, maar politiek bedoel had hij niet. Ja, heel merkwaardig. Heel merkwaardig. Ik kom zo te spreken over de merkwaardige vraag: waarom had men de neiging om hem serieus te nemen en in feite het hele politieke bestel niet serieus te nemen? De invloed van Pim Fortuyn is enorm geweest. Daar ben ik heilig van overtuigd. Volledig in negatieve zin, maar hij is zeer groot geweest. Nog steeds is de invloed van de populisten in Nederland zeer groot. Hoe komt dat? U weet, Pim Fortuyn trok 16% van het Nederlands electoraat. Wilders heeft in het 9 juni 15,5% van het Nederlands electoraat gescoord. En Rita Verdonk, wiens naam nog niet gevallen is. Ja, het is altijd leuk. En heeft u in de tijd die toespraak gezien die ze in het passenger terminal heeft gehouden? Dat was wat, hè? Wat een toespraak was dat. Met die orgels en die vlaggen en met dat spotje achter op de hoofd. Hè? Dat je denkt, daar staat onze nieuwe minister-president. Ze kwam toen op met rode krukken, weet u nog wel, omdat ze had vast een zweefduik in haar eigen kelder genomen. Ja, ik moet u zeggen, ik heb dat vanaf de bank bekeken en natuurlijk ook commentaar geleverd en ik had nog nooit in mijn leven zoiets geks gezien. Ik heb echt zitten schuddenbuiken van het lachen. Ik dacht nog dat het een experiment van de Kleinkunstacademie was. En dan vond ik het wel geslaagd. Ja, infantiel theater. Ja, ik weet niet wat ze daar precies leren, maar ik denk, als vingeroefening is het een aardig begin. Ik had natuurlijk al eerder zo'n moment gehad, dat ik ook denk, wat zullen we nou toch beleven? Dat was toen onze Pim werd gekozen tot lijsttrekker van Leefbaar Nederland. Weet u dat nog? Najaar 2001. He? At your service. U weet, hij sprak namelijk nauwelijks een woord Engels. Maar dit had hij kennelijk langdurig uit zijn hoofd geleerd. En het kwam er min of meer normaal uit. Maar at your service. Ik dacht ook dat het een hilarisch momentje was. Maar want dan moet u moet alles wat ik zeg met een korreltje zout nemen. Nou, misschien had u dat vermoeden al wel. Tot u er heel lang over nagedacht heeft. En dan ziet u natuurlijk dat ik de gave van het woord en de voorspelling heb. Maar goed, omdat ik heb Pim Fortuyn voor geen moment serieus genomen. Ja, ik vond het een beetje een kermisgast. Hè. Ik heb mij dus een kriek gelachen om Rita Verdonk. En toen had ik mij een kriek gelachen. En toen waren de opiniepeilingen. Ja, je weet bij Maurice nooit helemaal zeker hoe het zit. Maar goed, de peilingen 4 dagen later waren dat ze op 26 kamerzetels stond. He? Dus met dit achterlijke showtje had ze 26 kamerzetels. Dat je je toch begint af te vragen, wat is er toch mis in Nederland? He? Hoe is het mogelijk dat iemand als Geert Wilders, een volstrekte fantast, hè, een man die last heeft van paranoïde obsessies, dat die ruim 15% van de Nederlandse kiezers trekt? Hè. En mocht een van u toch op Pim Fortuyn 1 keer hebben gestemd, 1 keer ben ik bereid te vergeven. Mocht u de 2e keer weer op onze Pim hebben gestemd, of althans op de LPF, want onze Pim was er niet meer natuurlijk, dan moet u toch op een of andere manier geestelijke hulp inroepen, naar mijn idee. Dan is het toch wel werkelijk iets mis met u. Ja. Goed, we schakelen even naar 2002. Dus we zitten nu met de volstrekt paradoxale toestand dat een land wat het 20 jaar lang fenomenaal goed gedaan heeft in elk denkbaar opzicht, bestuurstechnisch, sociaal, economisch, de hele zante kraam, dat in de ban is geraakt van een politicus en een politieke beweging die precies het omgekeerde beweren.
Namelijk dat het één grote onherstelbare puinzooi is. We zijn dan al nummer 3 in Europa op het punt van bruto binnenlands product. En als u het straks opzoekt en u denkt hij heeft geen gelijk, ze verdienen in Denemarken meer per hoofd dan in Nederland. Dan u moet ook niet kijken naar het directe bruto binnenlands product, maar naar koopkrachtpariteiten. En met koopkrachtpariteiten zijn wij nummer 2. Want u weet als je in Denemarken een sixpack koopt, dan ben je de helft van je maandsalaris kwijt. Ja. In Nederland is alcohol relatief goedkoop. Ja, je vraagt je af of dat verstandig is, maar het is in Nederland relatief goedkoop. Goed. Waar was ik gebleven? Ja, nu de vraag, die moeten we nu gaan beantwoorden. Waarom heeft Pim Fortuyn het zo fantastisch goed gedaan? Als in feite vrijwel alles wat hij zei evident en aantoonbaar onjuist was. Hoe kan dat dan? Dat kan, dames en heren, door een vrij eenvoudige zaak. Pim Fortuyn heeft de immigratiekwestie gepolitiseerd. En bovendien heel erg scherp gesteld. Hij had een boekje geschreven in 1997 al tegen de islamisering van Nederland. Het volstrekt lachwekkende idee dat wij geïslamiseerd zouden kunnen worden is verzonnen door Pim Fortuyn. Dat is niet een ideetje van Geert Wilders, die heeft eigenlijk vrijwel nooit iets zelf bedacht. Het is een idee van Pim Fortuyn. Tegen de islamisering van Nederland. En laten we dat hele, die hele kwestie maar even meteen behandelen. Hoe stelt men zich eigenlijk voor dat 50, ik lijk Martin Bosma wel. Dat 5% van onze bevolking, die bovendien een gediscrimineerde minderheid is, met een niet onaanzienlijke sociaal-economische achterstand, hoe gaat die 5% de andere 95% op korte termijn bekeren tot de islam? Of in ieder geval dwingen om een hoofddoekje te gaan dragen. Hè? Want ik zou u kunnen vragen, ik bedoel, welke dames oefenen al met een hoofddoekje omdat ze omdat ze dat boek van Martin Bosma hebben gelezen. Hè? Want anders moet u al naar Australië volgens Bosma. Hè? Ik weet niet, wie heeft zich al georiënteerd op emigratie naar Australië? Als we allemaal, want dat is het idee van Bosma, dat we allemaal, alle autochtone Nederlanders moeten op korte termijn naar Australië, omdat de islam hier de macht gaat overnemen. Heeft natuurlijk geen idee hoe groot de Australische bevolking is. Hè? Nou, de onze is niet zo heel veel kleiner. Australië kan dat helemaal niet aan. 16,5 miljoen, nee, oh nee. De allochtonen gaan natuurlijk niet mee, die blijven dan hier. Dat spreekt voor zich, ja. Ja, hoe, nooit krijg je te horen hoe die islamisering zich dan gaat voltrekken. Is dat dan dat overal moskeeën komen of zo? Ik kwam laatst in Noord-Utrecht langs een moskee. Ik vond het een alleraardigst gebouwtje. En ik ben nu begonnen met een Korancursus. En ja, zodat je van, dat je in ieder geval zeker weet dat je altijd goed uitkomt, als het ware. He? Wat een raar. En dat we dat ook serieus nemen, die kletskoek. Dat gaat mij boven de pet. Ja, hoor ik sommigen denken. Ja, dat zegt hij nou allemaal wel, maar ze planten zo voort als de konijnen. Hè? Ze hebben ook vaak niks te doen overdag, dus ja. Heb je alle tijd om er 's avonds even aan te trekken. Hè? En inderdaad, het geboortecijfer ligt nog wel iets boven de autochtone bevolking, maar daalt in feite veel sneller dan we hadden verwacht. Ik kan u vertellen dat in 2050 zullen alle moslims in Nederland ongeveer 9% van de bevolking vormen. Maar zijn het dan nog de moslims die ooit vanuit de Hoge Atlas Nederland binnen zijn gekomen? Ik weet niet of u dat rapport heeft gezien van het Sociaal Cultureel Planbureau. Namelijk dat het eigenlijk met de integratie heel erg goed gaat. Instroom in het tertiair onderwijs eigenlijk boven verwachting is. Kortom, het is een heel redelijk succes. Ja, dat gelooft u niet, hè, want ik zie u kijken van dat kan niet waar wezen. Dat kan niet waar wezen. Er zijn helemaal geen successen in Nederland. Althans, ja, als Rutte een jaar heeft geregeerd, dan zullen we zien. Ja, dan gaat alles veel beter, van de rem af. Ja, orde op zaken gesteld, uit de crisis getrokken. Je hoort het al, je hoort die lulkoek van de algemene beschouwingen aanstaande september al. Hè, dat het allemaal hun verdienste is dat het goed gaat. Hè. We zouden voor Beeld en Merkel de algemene beschouwingen kunnen laten doen. Hè.
Ja, misschien zou dat een beetje melig worden. Dat zou wel kunnen natuurlijk. Ja, hoe die islamisering gaat werken, in mij is het nooit helemaal duidelijk geworden. En het allerwonderlijkste is, dames en heren, dat toen u erin, dat zat nog wel, Pim was de eerste die dit aan de orde had gesteld. De Nederlandse elite was te laf, te lullig, te zakker en te links om over deze kwestie überhaupt zijn snavel ooit open te doen. Maar is dat ook zo, als we even teruggaan in de geschiedenis? Wie is er begonnen over de kwestie van de immigratie? Dat is Bolkestein. Nou wil ik niet zeggen dat hij altijd gelijk heeft. En met het ouder worden dacht ik, wordt het ook niet beter. Maar het is Bolkestein die de zaak in de vroege jaren 90 al aan de orde heeft gesteld. En bovendien op een, misschien wat scherp, zo is hij, maar wel op een betrekkelijk verstandige manier. Weet u trouwens waarom het huis van Aad Costo is opgeblazen? Herinnert u zich nog dat het huis van Aad Costo is op? Ja, de jongelui niet meer, maar zoek het even op, Aad Costo, bij de Wikipedia. En dan zie je die foto's, zijn huis is helemaal opgeblazen en hij staat met zijn kat. Want dat is het leuke van het Nederlandse terrorisme. Ze bellen eerst zodat je je huisdier kunt redden. Ja, dan weet je dat het eigenlijk met Nederland altijd misschien wel mee zal vallen, hè, zolang natuurlijk. U moet zich voorstellen dat Osama Bin Laden eerst belt. Zegt, ja, met Osama. Zorg nou dat je met je hondje en je kat en je hamster en je mamot buiten komt te staan. Want we gaan dadelijk een vliegtuig in je huis vliegen. Weet u waarom Aad Costo zijn huis is opgeblazen? Aad Costo was, overigens van de linkse kerk, ik zeg het er maar even bij. Aad Costo was staatssecretaris van Justitie en had zich voorgenomen een scheiding te maken tussen echte asielzoekers en economische gelukszoekers. En dat vond de RARA-beweging zo schandelijk dat ze toen zijn huis hebben opgeblazen. Weet u wie het ook schandelijk vond dat Aad Costo dat had voorgesteld? Dat wist u niet, Pim Fortuyn, die nog een column heeft geschreven, schande, hè, een gewetenloze zak die Costo. Hè. Ja. Pim was altijd een betrekkelijk late bekeerling. He, al werd hij, als hij eenmaal bekeerd was, was hij ook niet meer te houden werkelijk. He. Dat zie je wel vaker bij bekeerlingen. Ja. Ja, en wie nog meer? Wie kunt u nog meer verzinnen? Want er werd altijd gezegd, en Pim was er een meester in, de elite heeft de zaak volledig laten lopen, heeft er geen zak aan gedaan, er is geen beleid gevoerd. Maar er is wel beleid gevoerd. We hebben een nieuwe vreemdelingenwet gemaakt in de tweede helft van de jaren 90. Wie heeft die gemaakt? Kijk, wat een publiek. Wat een publiek. Ja, de bekende Marokkanenknuffelaar. Hè? Die lullige theedrinker. Hè? Die karakterloze zak. Hè? Ja, die heeft toevallig een nieuwe vreemdelingenwet gemaakt. De wet die Rita Verdonk heeft uitgevoerd, na in de balken en de kabinetten, was de wet van Job Cohen. Dat was voornamelijk een procedurele aangelegenheid en je kon dat streng interpreteren, minder streng interpreteren, maar desalniettemin, de nieuwe vreemdelingenwet was het product van Paars 2. Ja, welke partijen zaten daar ook alweer in, dames en heren? Ja, u weet, Paars 2 bestond eigenlijk maar uit één partij, namelijk de Partij van de Arbeid. He, want in Nederland is alles wat fout is gegaan in Nederland, eigenlijk sinds de Batavieren ons land zijn binnengedreven, is de schuld van de Partij van de Arbeid. He, want het leek wel net alsof de VVD in Paars 2 zat, maar dat was eigenlijk helemaal niet waar. Ze vergaderden nooit mee. Ze bleven gewoon in Wassenaar. He, ja. Merkwaardig is dat, hè? Maar zo is dat. Ja, dus er was wel degelijk iets aan gedaan. Ik zal het u nog veel gekker vertellen. We hebben nu dus bij de kop het belangrijkste politieke, sociale en culturele issue van Nederland in de afgelopen 10 jaar, namelijk het immigratievraagstuk. Hè? Het gekke is dat vanaf 2001, dames en heren, de immigratie die zeer omvangrijk was geweest in de jaren 80 en 90... daar gaat niets van af. In de jaren 90 nog heel sterk aangejaagd door het eind van de Koude Oorlog, die dat op allerlei punten in feite geleid heeft tot hele nieuwe immigrantenstromen. Maar vanaf 2001, door het knappen van de hoogconjunctuur,
door de nieuwe wetgeving is de immigratie in Nederland sterk afgenomen. Sterker nog, er zijn een aantal jaren geweest waarin de immigratie netto negatief was. Dat wil zeggen, er vertrokken meer mensen dan erin kwamen. Ja, zult u dan toch zeggen, maar heb ik laatst onze geniale minister-president niet horen zeggen dat hij zich vooral ging inzetten voor de bestrijding van de massale immigratie van kansarmen. Zei Mark Rutte dat niet? Vorige week, 10 dagen geleden of zo. En wat denkt u, hoeveel immigranten zijn er per jaar in Nederland op dit moment? De afgelopen 3 jaar eigenlijk al. Wat denkt u? Ik vraag het altijd en dan blijkt altijd dat niemand ook maar de vaagste idee heeft hoeveel het er zijn. Hè? Waarbij je ook altijd denkt van 15.000. 10. 5. Ja, u bent een heel geleerd publiek, maar op dit punt... Ja, ik heb hetzelfde zo zout gegeten. Nee, er zijn per jaar in Nederland 142.500 immigranten. 142, dat hoort u ook. Kennelijk luistert u voor geen moment naar onze minister-president. Hè? Deze begaafde, goedwillende jongen. Kennelijk weet u niet wie Martin Bosma is. En luistert u al jaren niet meer naar gekke Geert, dus u weet van niks. Het zijn er 142.500. Wat ze er nooit bij vertellen, dames en heren, is wat? Dat ruim 90.000 weer vertrekken. Ja, dus het netto-effect is relatief klein. Dat zit op ongeveer, zit iets onder de 50.000 in feite. He? En wie zijn eigenlijk die netto-immigranten in Nederland? Want dat moet u natuurlijk ook. En omdat ik dat nou allemaal niet per land wil gaan uitleggen... He? Moet u straks even, als u thuis bent, heeft heel wat huiswerk te doen, gaat u even naar de website van het Centraal Bureau voor de Statistiek en dan tipt u aan bevolking en dan tipt u aan immigratie. Ze hebben het u heel makkelijk gemaakt, want al die landen die immigreren of emigreren, die hebben de vorm op de kaart. Dus als u denkt, hé, dat lijkt Duitsland wel, verdomd, dat is Duitsland. U knipt op Duitsland, ja... U knipt op Duitsland en u krijgt de instroom en de uitstroom. U zult bijvoorbeeld zien dat er per jaar zo'n ruim 12.000 Duitsers naar Nederland komen. En dan klikt u op uitstroom en dan ziet u dat ruim 12.000 Duitsers Nederland ook weer verlaten. Ja, kennelijk hebben ze er heel snel genoeg van. Ik weet er ook niet wat het is, maar heel anders dan in 40-45. Ja, u zult dan uitvinden dat het overgrote deel van die immigranten in Nederland zijn zogenaamde arbeidsmigranten uit de Europese Unie. Maar strikt juridisch gezien zijn migranten uit de Europese Unie, ja, het zijn migranten, maar we kunnen ze er niet uitzetten. Hè? Als u bijvoorbeeld zegt van, ik verlang naar de eenzaamheid van de Poolse bossen, dan kunt u vanavond nog in uw auto stappen, niet waar, en naar de Trasimoetse, die meer ook weer, de... Weet je die meren dan nou in Noordoost-Polen? Kom op, de Mazurische, wie zei dat? Kijk, altijd heerlijk als er een deskundige in de zaal zit. De Mazurische mieren, ooit van de Duitsers, maar nu van de Polen. Ze doen ook hun uiterste best om de boel uit te verpesten, maar goed, dat is vers 2. U kunt nog even gaan kijken in principe. He? En daar kan niemand iets aan doen. U kunt daar zelfs een huisje kopen als u dat wil. En dan kunt u daar over die Mazurische mieren uitkijken tot u er dood beneden valt. He? Want de kans dat de ambulance er binnen 13 minuten is, die is niet groot. He? Ja, dus daar doen we niet veel aan. Dan moet u tenslotte, mijn laatste tip, kijkt u naar Marokko. U tipt Marokko aan en u kijkt, wat denkt u dat de netto-migratie uit Marokko per jaar is? Want het gaat om kansarmen, dus dan denk je al heel gauw aan... Aan analfabete vrouwen uit het Rifgebergte. Hè? Die nog onder de ezel vandaan gerukt zijn en hier naartoe getransporteerd. Hè? Dat is helemaal niet waar, maar dat is het beeld. Hè? Want dat zeggen ze dan nog bij kans, het zijn kansarmen. Hè? Ja, zijn die Duitse immigranten, zijn dat kansarmen? Nee, het zijn meestal studenten die in Maastricht of elders in Nederland komen studeren. Kun je die Polen beschouwen als kansarmen? Het lijkt mij niet. Ik zag een heel positief stukje over Polen in Saarloos, in Rotterdam.
in de krant staan. Ja, ongeveer 1000 mensen komen er netto per jaar uit Marokko. Dat zijn dus, er is helemaal, dames en heren, geen massale immigratie van kansarmen in Nederland. Sterker nog, gezien het feit dat de eerste babyboomers bezig zijn met pensioen te gaan, wij zitten over een jaar of 10, 15 met gigantische tekorten op de arbeidsmarkt. En wij doen er verstandig aan om in feite een gericht en vrij ruimhartig immigratiebeleid te voeren. Ik weet niet of u weet hoe het met Denemarken gegaan is. Ja, zo'n klein klotenlandje eigenlijk. Ja, in Denemarken zitten ze met een groot probleem dat ook intelligente immigranten er niet meer in mogen. Daar hebben ze ook zo'n populistische gedoogpartij. Daar hebben wij deze gedoogconstructie, hebben wij daar aan te danken. En die hebben in feite de immigratie volledig afgetimmerd. Met hele vervelende gevolgen, dames en heren, voor de Deense industrie en het Deense academische bedrijf. Ook de Amerikanen die hun immigratiebeleid enorm verscherpt hebben, daar hebben de universiteiten enorme last van. 30% van alle promoties in de beta-wetenschappen in de Verenigde Staten, dat is het werk van vreemdelingen, van immigranten. Ja, zo'n twee paspoorten hebben wil ik nou even vanaf wezen, maar het zijn immigranten, potentiële landverraders. Laten we er even, ja, laten we dat even het beestje bij de naam noemen. Hè? Dat zijn potentiële landverraders, ja. Nu dan, dus die immigratie, dames en heren, is propaganda. Het is loos, het stelt niets voor, hè. Weet u hoeveel allochtonen er rijk zijn in Nederland? Weet u wat een allochton is, by the way? Want wij hebben een officiële definitie van allochton. Weet u wat de officiële definitie van allochton is? Dat is wat één van de ouders in het buitenland is geboren. Dus ik ga u nu even vragen. Wie is er allochton hier? Oh, dat is nog een vrij grote groep. Het valt mij op dat ik zou u nooit voor een allochton hebben versleten eigenlijk, hè? U ziet er vrij normaal uit. Ja. En dan kan ik u iets interessants onthullen. Laten we beginnen met een ander interessant feit. Onze hele koninklijke familie bestaat al uit eeuwen uit allochtonen. Ik zei u al dat ze voor elke keer weer zo'n halve zool uit Duitsland importeren. Hè? En omdat in Duitsland zijn ze nu verstandiger geworden, zijn ze op Argentinië overgeschakeld. Hè? Ja. Van onze allochtonen bestaat de helft uit zogenaamde westerse allochtonen. Dat zijn mensen waar je het niet aan zien kunt. Hè? Die dus niet een raar kleurtje hebben of een exotisch petje of in een soepjurk naar de moskee gaan. En, nou, kortom, het zijn net Nederlanders van de buitenkant. Hè? Van binnen zijn het landverraders, maar aan de buitenkant, zijn het net Nederlanders. Ja. De andere helft van onze allochtonen zijn niet westerse allochtonen. Dat zijn eigenlijk mensen aan wie je het zien kunt. Dus ze zijn een beetje bruin of helemaal zwart. Of ze zijn een beetje geel. Of ze zijn espresso kleurig. Of nou ja, van alles en nog wat. Want dat is heel raar. Hè? Als je niet onze normale gangbare varkenskleur hebt, dan ben je in principe verdacht. Hè? Terwijl het wonderlijke is, dames en heren, dat straks breekt de zomer aan en u gaat allemaal naar de Middellandse Zee. Hè? En dan gaat u daar wekenlang in de zon liggen, wat de pest is voor uw huid, by the way. Maar u wilt een fijn kleurtje krijgen. Hè? U wilt lekker bruin worden. Als u dan terugkomt, zeggen uw kennis van u gewoon, goh, ben je lekker bruin geworden. Hè? En nou moet u zich voorstellen, u weet dat het al langzaam gaat het eraf. En tegen de tijd dat het kerstboompje binnen staat, is het helemaal, bent u weer dezelfde bleekscheet die u altijd was. Hè? Maar nou stel u voor dat uw partner ineens zegt half oktober van, zeg, het gaat er niet meer af. En u schrikt zich te takken. Ja. U koopt een zeer krachtige zeep en u gaat enorm boenen onder de douche. En, maar ja, u komt weer naar beneden en je partner zegt van, nou, het zit vast. He? Wat dan? He? Dan bent u dus eigenlijk een allochtoon geworden. He? Het is ingebrand als het ware. He? Is dat niet wonderlijk? He? Dat als je bruin bent, maar het gaat er weer af, dan is het een gezond kleurtje. He? Mark Rutte in de bocht. He? Maar als je bruin bent en het kan er niet af,
Wat je ook doet, het kan er niet af. He? Michael Jackson heeft alles geprobeerd om het eraf te krijgen. Maar je zag dat het toch een rare allochtoon was. He? Dan deugt het niet. Is dat niet wonderlijk? Is dat niet paradoxaal eigenlijk? He? Daar ziet u aan hoe onlogisch eigenlijk... Want je zou toch dolblij moeten zijn dat je voorgoed bruin bent geworden... hoef je niet meer naar die klote Middellandse Zee. He? Zou ik zeggen. Ik heb er nooit wat aan gevonden. Ik ben ook hartstikke wit, maar vandaar dat ik zwart draag. Goed, nu nog even, want we naderen zo'n beetje... Er zou een signaal klinken, heb ik begrepen. Ik wou het nog even hebben met u over onze identiteit. Een zaak van enorm gewicht. U weet, vroeger waren we geen bal in onze geschiedenis geïnteresseerd... maar sinds een jaar of 10 hebben we een kanon. En nou ja, dat museum gaat dan niet door, maar het wordt nu een virtueel museum. Hartstikke fijn. He, dat kost namelijk een stuk minder in ieder geval. Kun je zomaar een virtuele tentoonstelling organiseren in het virtuele museum. Maar het ergste is dat onze identiteit eigenlijk ondermijnd wordt. Door natuurlijk die allochtonen, dat spreekt voor zich. Die kennen onze tradities niet. He, die hebben niks met zo'n kerstboompje. He, ik ben gek op kerstboompjes, kan ik u wel zeggen. Maar ik weet niet of het al de invloed van allochtonen is. Maar bij mijn familie wordt elk jaar weer mijn vrouw wil takken. He, dan zeg ik, ik heb liever een boompje. Ja, maar dat is zonde. He, want je weet, dan neem je een boompje met een kluit... en dan ben je vast van plan om dat ergens in een gezellig bos in te graven. Maar ja, eigenlijk staat het er in juni nog... en dan is het helemaal bruin... Is het bezig op een gruwelijke wijze te sterven. Voor zover kerstboompjes op een gruwelijke wijze kunnen sterven. Ja, en dan denk je, wat moet ik er nou mee? He? Zal ik het in gestorven toestand dan volgend jaar met kaarsjes in de kamer zetten? Omdat het christendom van schuld aan elkaar hangt, is dat misschien een optie. Is onze identiteit in gevaar? Is dat zo? Vraag 1 natuurlijk, wat is onze identiteit? Daar hebben we geen flauw idee van. En daar moet ik u weer een andere anekdote vertellen, maar die leek mij eerlijk gezegd heel passend en misschien ook wel een mooi slot. Het dagblad Trouw, wat zich ook afvroeg, ja, wat is die identiteit dan? Ik bedoel, wat wordt er dan eigenlijk ondermijnd? En omdat ze dan kennelijk ter redactie niet achter konden komen wat die identiteit was, afgezien dan van de vage gereformeerde gevoelens die men daar nog heeft, dachten ze, we leggen het aan de lezers voor. Alle lezers mochten een lijstje insturen van die zaken die naar hun idee essentieel waren voor de Nederlandse identiteit. Zonder welke wij, en waarschijnlijk die zaken die door de islamieten onmiddellijk zouden worden verboden als ze aan de macht kwamen. En dan mag u raden wat punt 1 was van onze identiteit. Volgens een zo betrouwbare groep als de Trouwlezers. Ik bedoel, betrouwbaarder krijg je ze in Nederland niet gauw. He? Daar zijn vrijwel geen landverraders bij. Wat dacht u dat nummer 1 was op de trouwlijst? Wat? Koninkhuis? Sinterklaas. Ja, dat zou nog wel aardig zijn geweest. He? Ja, Koninkhuis, ik bedoel, Koninkhuis, dat zijn allochtonen. Dus dat zijn potentiële... Als ze even de kans krijgen... He? Ik weet niet of u dat wist... He? Maar onze latere koning Willem I had van Napoleon al een soort vorstendommetje in Duitsland gekregen waar hij hartstikke tevreden mee was. En toen hebben we de kapitale blunder begaan om hem uit te nodigen. En toen is hij met zo'n kar daar aan Scheveningen. We hadden moeten zeggen van, rij de zee maar weer in. Het is ons veel te prijzig. Wat was nummer 1? Nummer 1 was oliebollen. Ja, nummer 1 was oliebollen. En wat was nummer 2, denkt u? Haring kan ik inkomen. Nee, dat was rookworst. Rookworst was nummer 2. Gezellig, u weet dat wel, ook uit die advertenties. Hè. Zie je 2 van die onwaarschijnlijk vitale bejaarden bij elkaar zitten. Hè, die een Unox rookworst en dan staat erbij volgens grootmoeders recept. Hè. Eigenlijk alles wat op de tv wordt aangeboden met de kreet mijn grootmoeders recept, daar weet u van dat er nooit een grootmoeder aan te pas is gekomen.
dat de hele zaak door machines ergens in Taiwan uit oud plastic is samengesteld. Ja? Ja, wat was nummer 3, denkt u? Nee, nee, nee. Ja, gezelligheid was nummer 3. Gezelligheid. Eigenlijk heel interessant, want dat impliceert in feite dat gezelligheid een unieke Nederlandse eigenschap is. Zodra het in België even gezellig begint te worden, beginnen ze al van nee, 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 joh. Dat is Nederlands, gezelligheid, kom op. He? Geef elkaar nog een dreun voor de kop. He? Niks zo lullig als gezelligheid, daar komt nooit iets goeds van. En toen dacht ik bij mezelf, dames en heren, wat is nu de essentie van ons volkseigen, niet waar de harde kern van onze joods-christelijke humanistische beschaving, is dat je met het hele gezin een avond lang tegen de klippen op rookworst en oliebollen eet. In een toestand van aangrijpende gezelligheid. En dat je dan tenslotte om 22:45 de ambulance moet bellen. En dan moet je nog maar hopen dat ze binnen 13 minuten aanwezig zijn. Hè? Anders sterf je aan de Nederlandse gezelligheid. Ja, ik weet niet of ik alles behandeld heb, maar ik dacht het is wel genoeg geweest. Ik dank u zeer voor uw aandacht. Veel te gezellig zo. En voor mij hoeft u ook niet op te staan. Dat vind ik ook zo'n rare. Ja, ik vind het sympathiek hoor, maar ik vind het wel een rare gewoonte. Mijn ervaring is dat ook na waardeloze voorstellingen, daar staan ze ook op. Dus ik hoop wel dat u hier echt van binnen gedreven bent. Dat u denkt, dit is de enige manier waarop ik mijn grenzeloze enthousiasme tot uitdrukking kan brengen. Maar ik dank u nogmaals en u hoeft nou maar niet meer te klappen. Ik wens u nog een... Nou, waar ging u heen? Naar de Mazurische Meer. Ik wens u nog een hele prettige autorit.